opsteld. Dus de skutter staat werkleer op de startkotter. Daar is het 10 minuten schot. En dat houdt in dat we aanst eindelijk toch losginnen met de wedstrijd hier op Eerlehuizen. En als je Eerlehuizen zit, dan zeg je 9 van het 10 keer we zielen een songles. Hè? Ja, het zongglas en de budget 4 boeien. 2 bopperste boeien, 2 onderste boeien. En dan is een cruise links terug in. Wie vanmorgen even een vraag van, want er zijn altijd een aantal skippers die vinden het fijn om een gate te varen. Dus afwisseling. Een gate is in feite dat je alleen maar een cruiserak niet boppen hebt. En om 2 ton boppen in en daar weer voor de wien onder. Dus dat alleen maar cruisen is en voor de wien. Die willen ze wel graag. Ha? Het wetter gaat jouwtje de romte voor. Maar de organisatie die zei van, met deze wien zit er een heel soort gijpen in. En dat willen we in besparen. Dus wij doen weer een songlas. Ja, en dan maak je de scootjes haar op voor deze wedstrijd. Wedstrijd nummer 6. De 5e wedstrijd en gelukkig hier er weer de Zuidwesthoeken. Juist er nog mijn averij eruit. De lummel weer stikken, het lummelbeslag. Ze zijn er ook aan het losje west. De giek zit weer er zitten mat. En dus kan Auke de Groot weer volop mij zielen hier. Ze hadden er even achterom matten. Een merkwaardig mankement eens, hè? Ja, dat is waarschijnlijk een net goed loske stikje erop op de lummel. Want net goed vastzetten. Want juist er waait het helemaal net zo goed toen dat badden. En Joet waait het een stik hudder. We zijn dus even letter begonnen, zoals Freek al zei, omdat er een hele dikke bui doorheen kwam. Daar zie je het echt een saai zien. Nou, witte lofjes, kin boppen de vluizen en zielt weer maar een windkracht 4,5. En wij ben ik benijd naar de keuzes van de skippers wat voor tuig ze tel zetten ha. We zeggen de Zuidwesthoek allemaal in Rivinszeil varen en dan hebben we de fokken. Daar zullen sommigen een rifkin hebben, maar deze scootjes hebben we wel aardig hield al hier en beschikken dan vaak over een fok die speciaal voor Huddewien is. Die is wat lietser en wat vlakker snijdt. En dat vlakker snijden is voor om de wien zo snel mogelijk uit het zeil te krijgen. Lichtwaar voor je bolling, maar Huddewien dan word je vlak tuig. Ja, dan ligt het erop dat Huzum ervoor kiest om geen rif te steken. Of hadden er Ja, al? Ja, die had er al een in. Ja, Dit rifje erin. Ja. Verstandig. Ja, we hadden van de week al eerder behandelen. Een rif wat erin zit, dat kun je er heel vlug uithellen. Maar mocht iedereen van de wedstrijd de wien hudder worden, dan kun je haast net een rif stekken zonder dat het tuig weer een heel eind naar beneden maakt. Dus moet je een heel eind vooruit denken, misschien ook wat risico nemen. Hopen dat het zo uitpakt, zou je denken. En dat zal aanst blikkend waarmatten. Voor de commerciële huizen natuurlijk best wel lastig om te zeggen wanneer starten. Want er lijkt nog wel een buitje om te komen. Maar ze hebben ook een eigen meteo. En dat door is nou wel on. Want nou, 11 jaar een soort de loft helemaal schijn wezen. Want ja, als je die size in één keer oer die scootjes in krijgen, dan weet je net wat er bart. En Freek, nevens mij is dit het enigste plak waar geen scootje onverboen is. Dat is een... Ja, dat is inderdaad wel merkwaardig. Nou ja, er zijn sowieso al plakken waar dat net zo is. Want je hebt halve wedstrijden en je hebt 14 scootjes. Dus er zijn scootjes die geen eigen wetter hebben. Maar in dit geval hebben we wel wetter. Maar op dit wetter had Eerlehuizen net een eigen scootje. En daarin zijn ze uniek in de verschillende commissies. En ze zijn heel actief, maar Arun en Jern weet ik altijd wel, wil ze 1 minuut voor het 4 minuten skort zitten. Dat houden we even in de gaten. Dus ik ga er even op me praten over Eerlehuizen, dat pakken we zo weer op. We wachten even op het skot. Dat er nog 4 minuten voor de start is. De man aan de jacht achter staat klaar.
En intussen heb ik gezien dat het baan B wordt. Baan B is het zangles met de scootjes welke kant om had elke. De eerste bopperste tonne, dat is de tonne met de giele pet. Die wordt bakboord ronden. Dus de boei wordt om bakboord houden. Altijd een wel lastig voor skippers. Want als je op stuurboord aankomt, dan heb je geen enkele uitwijkmogelijkheid. En hele huizen, we begint even al over de commissie en het plakje. Hartstikke actief om dit iedere keer weer op te zetten. Maar omdat er geen scootje achter zit, wien de financiën altijd wel eens een probleem. Het was zelfs nog eens een memorabel moment dat alle skippers op het palaver, want ze normaal krijgen ze starthield ik nog wat. Het stelt nog net saffelen voor. Ik heb er nog net een kikker verkeerd precies, maar de ze besluiten wij jou het starthield aan de commissie waarom. En dat was heel mooi. En daar toch, net alleen dat daar toch, maar we willen een mentaal opheffen voor de organisatie om trots te gaan. Ja, wil ze nou wat dichter bij de scootjes komen en zorgen dat er wel degelijk nog wat golfslag hier op een mar is, hier op de Vluizen. En de scootjes kiezen positie op de startlijnen. De grote vraag is zelfs, waar pakt hier de koppositie dadelijk uit die startwij? We halen een paar dagen zien dat het heel wichtig is hoe je uit die startwij komt. Jenne Woord, die leidt al redelijk op 1 eer. Had er toch een rifje in stutsen. Maar dat jouwt ik wel aan dat er nog genoeg wien is. In elk geval een dikke fjouwer, denk ik elke. En ja, zit er nog wat verschoningen in de midden? Is de verwachting? Nou ja, Sakat zoals krijgt die in de buien even afwacht zien, maar voor de rest zou die redelijk stabiel wezen en zelfs een lietsbietje aannemen. Nou ja, over fjouweren. Dus, maar in eerste instantie hebben ze maar een fjouwer 5 te doen. We zorgen dat dat toch al. Nou, dat ze de broek vol hebben. Ja, ze kennen om de bakje wordt. Het is Akkerum wat al mooi op tijd op een mar wie een van de eersten. Om even te testen hoe het alles erbij staat. En we komen dichter bij de start. We zitten al binnen de 2 hele minuut. En we zien de wit, de geel met rode vlaggen op de startkorter. Dat is de advies achterop voor de skippers om een zwemvest om te doen. Nou, het zwemvest is het goede woord net. Het is een reddingsvest. En dat is een advies. En dat is even te zien van wat door die skippers ermee. Want dit zijn toch wel omstandigheden dat je dat advies haast net naast je lezen kennen. Maar dit waar kan er van alles gebeuren. Als het even onmanoeuvreerbaar is, wat ook maar al is net in je eigen schuld. En dan is het toch heel tegenwichtig dat de bemanning een reddingsvest aan had. Nou, de wedstrijdleiding had in elk geval hier op de Vluizen de mogelijkheid om een hele brede startlijn erin te lezen. En daar kan nog wel eens wat voordeel in zitten als je bakboord of stuurboord op die lijnen lezen en onder of boven. Daar kunnen grote verschillen in zitten hoe je uitkomt bij die eerste bopperste tonnen. Ja, we zien hier helemaal oer de Vluizen heen op de achtergrond heeg. Aan de linkerkant leidt het heidenskip. Dat zullen we dan voor de tonnenronding en ik een beetje omhouden. En aan de rechterkant leidt hele huizen. Ja, en waar zitten dan de favorieten? Een minuut voor de start. De hele mannen zullen we hier voor. En aan deze kant hebben we ook nog de nodige scootjes. Klapper in de vakken, beetje aanremje. En beziek je heel heeg bij dit boeike uit te komen. Het is verdeeld over de startlijnen. Er zit een heel groot gat tussen. Dus mocht er iemand wezen die een stuurboordstart in gedachten had. Nou, dan is daar ruimte. Het is een gakje misschien, maar het kan. Maar ik denk dat erbij draait. Dat lijkt het me het Jereventa. En dan hebben we eigenlijk 2 groepen op die lijn. Een groep van 5 scootjes. Aan de linkerkant, hier in beeld. 6 scootjes. En we zitten op 15 seconden van de start. Is dit een geldige start? Want er zitten al scootjes heel deun op een lijn. Maar de lijn is lang, dus ze kunnen heel lang aan de raar zielen. We zien het op de kotter. Drachten
Die En het Scots. had een hele mooie start. Tenminste, had je van deze tonnen reken je. Maar dat werd toeteren. En dat betekent dat er in elk geval 1 of meer scootjes. Individuele start is het. Het is een witte vlaggen met een blauw kruis. En dat betekent denk ik dat als Drachten, als Lemmer, die derde, ja, die wie juist er altijd betiet. Maar die zit er boven. Er wordt een noemer omheen gehouden op de startkorten. Daar kennen we nou even net de voorkant van Sjen. Waar wie dit er betiet. Maar het is in ieder geval bissen los. En de rest van de vloot die maait eruit. Daar draait een scootje helemaal. De Swan van Donia, denk ik. Nummer 2, dat is Drachten. Ja, die zie je bij. En nummer 9, en dat is Langwar. Langwar, ja, dat is net 2 meer. scootjes dus te gauw oer de startlijn. Die maakt heel nou weer om en de rest mij tro. En werk de Swan van Donia, zo bedoelde ik natuurlijk. De 2 gebroeders Langwar, dat wie hun andere scootje. Maar ze zijn los, dus Langwar. Heel naar Boetenta om weer opnieuw te starten. En Drachten hier wel een mooie startje. Dat wie maar een meterke. Maar een meter is de betiet. Maar er zit ik in die gewoon heel min start is. Zeg ik een green scootje. Oh, Jeroen Pietersma, wat schande voor hem. Want het liek is zo mooi. Maar ja, wat had jij het zijn? Je kan beter 10 tellen te let wezen als 1 te gauw. En in dit geval moet hij helemaal om de startkorter heen opnieuw starten en achterom sluiten. Ja, en de groep is mooi verdeeld. We zeggen het inderdaad een hele groep die daar eerst op hele huizen omgeeft. En de andere kant die helemaal op een heiden skippen en daar in de midden een heel stuk neert. En dan is het een heel lang jaar. Het is een heel breed, grut veld waar ze uit kiezen. Ze kennen welke slag ze maatje. En dan ben wij benijd. En het liep het dat Huzum een hele mooie start had. Van de track en trace, dan is het Huzum. Maar ik het vingen in die kop. Daar we. Huzum is al een heel eind nooit de hele Husterkant daar. En heer Jervin loopt tegen weer boppen. En in die orengroep binnen de hele mannen en Lemmer die heel mooi lezen. Ja, dat wordt nieuwsgierig hoe deze scootjes straks binnen komen bij de bopperste tonnen. De eerste bopperste tonnen. Een hele orenkoers, maar uiteindelijk maakt ze toch nee, datzelfde plak daar. En dan valt het ook weer op dat Jenne Wout toch weer goed in die vooreind zit. De Grutske koprenner Nota, de man van de eerste weken. En hier de hele mannen. Ja, de maakt de fokker los, Jer. Het is met zwier omstandigheden. En we zien die bui daar boppen die scootjes hingen. Hier kan er wel wat wind uitkomen, dus hier is concentratie vereist. En dat vind ik het zo mooi dat ze ondanks die grutte wegen en de foklos die pijler altijd maar trogjet en maar trogjet. Ik al eerder haast met de kop onder water. Ja, dat ben dagen binnen maar zijn snorkel ha, hè? Ja, het is, dat is een... Hier gaan we de eerste reden vlag al. En dat moet bij Grauw wezen. We zullen het zeilteken net met het gele kopje wel. Douwe Visser van Grauw, die had de protestvlaggen er al in. En dat mat dus ergens in die start, ergens Westha, wel of geen roemte krijgen. Misschien wel stuurboord-bakboord situaties. Dat hebben wij hier uit de Vierterwij net constateren kent. Maar de mensen ben sliepen, de eerste vlaggen hingen het al. En wij zullen van Celsius best doen om erachter te komen. Zien waar dat protest dan wezen zou. Zoals wel zo een heel lang cruiserak. En dan kunnen we even waarom zien hoe het alle gier niet krijgt in die start. Is het dan duidelijk dat er 2 scootjes krijgt de gauw binnen. Ja, Grauw zit er helemaal onderin. Die zit opsluiten. En krijgt er dan net genoeg ruimte? Of is er iemand die net op tijd omheen gaat? Waar zit erbij? Dat is Huzum zit erbij. En die zit eronder. En er zit er nog weer in. Jenne Wout zit erbij. Daaronder. Zo tussen Grauw en Jenne Wout wezen. Dat zou helemaal pikant wezen. Ja,
die zit er toch nog wel wat verder voor. Ja, er ben Grauw en Jenne Woord die daar bij elkaar zitten. Zo'n derde situatie ontstoen werden. Ken Maar ik letterwest haar. Ken ik nog letterwest haar? Jereveen had hem echt lekker te pakken. Snijdt hier door de golven. En hoe komt het met dit waar, met de Gerben van Manen? Dat scootje wordt Vlinie hier zo geweldig. Zielde bij debutantskipper Doedesties, Sietse Brouwer. En dat kreeg ze tweede plak. Ja, die vorm die er doe hier, die hebben we dit seizoen nog net helemaal zien. Maar misschien is dit wel de dag van Jereveen. Os van Huzum. Want die had Vlietnier. Ik en het voorseizoen al wat zien litten. En die twee zouden wel eens als eerste bij de boppers de ton uitkomen. Dat is Kevin mooi even zien als straks het peloton erom komt. Want van de ene groep, de groep Heidenskip en de groep Eelehuizen nemen we ze even bij de start. De wolken. Ja, het is vinden dat je nog Bob en Lemmer looit. En daaronder looit Grauw. Mooi de protestvlagen erin. En dan hier Bob ergens zit dan nog weer Huzum. En daar is het orengroepje. De hele mannen. En de snekerpan. Jereveen onvierder van de ene groep en Huzum onvierder van de orengroep. Dat wordt interessant. Ja, maar die zit toch wel wat verder naar achteren hier. Hij loopt wel heger. En het is nou ook de vraag, waar kan deze vlagen sjug hier? Het wordt al, de giek wordt wel al helemaal vierd. Zeil klappert alweer. En als je eens krijgt vingers zeggen, sjug, je gebeurt haast niks. Deze kan heel mooi. Die turen, die hoeven haast niks te doen. Die komen hier op stuurboord bij deze tonnen. Maar is dit dan al de eerste bopperste tonnen? Dat moet een gele pet op zitten. Nee, dit is er nog net, want dat ligt mij ik. Ze moeten natuurlijk op bakboord komen zo aan. Hier is de tonnenwetse op tamaten en als deze draai netjes uitvierd wordt, dan kennen ze hem nou in één slag aan en dan beginnen ze denk ik voor Huzumdel. Of het moet al bot vertekenen, maar dat wordt dadelijk een interessant duel. Huzum komt er op stuurboord aan. En Jereveen, nee, die kennen hem lang net aan. Die vallen, die kinderen. Nou, dat wordt nog spannend dat hij er wel voor ken. Ja, maar hij ziet zijn brouwerluid natuurlijk mooi vinden over bakboord, dus die had voorrang. Maar is hij net te betiet over startgong? Hij moet de wien wel een beetje oors krijgen, want hij moet nog wat heger op. En het is Huzum die al besluit om hoe start te gaan. Want en als het VN nou omheen gekend, dan had ze een gouden slag. Ja, en daar gingen ze al. Ja. Ze vonden dat ze wat vier voortvonden in die startmanoeuvre. Ja. Dat ze er even een dikke poester kregen. Maar hij kan corrigeren. Hij kan nog omheen knippen. Kan wat omheen, maar hij heeft ook alles nodig. En als ik zeg Huzum ken dan nog weer wat heger. Dus dat soort vier dan toch. Ik ken hem uit de jager. Want dat soort budgetten dat Huzum hem ik al ken. Ik denk dat Huzum in de knoei komt dadelijk. En dat is de vraag. Huzum is jij er start gegaan, want die zegt het vinger aankomen. En die moet er als achterdel of besluiten van die boei ken ik wel helje. Akkerum sluit daarachteraan. De Lemmer komt eraan. Zit weer keurig mooi mij voorin. Ja, deze scootjes die krijgen al geen moeite om die tonnen in één keer te ronden. Maar wij moeten even goed zien, want het weer toch baan B wat we hier ja. Dus ze moeten er stuurboord omheen. Hè. Dus wij zitten wel heel ingewikkeld te praten. Ik ging even bij aan A. Maar ze gingen er stuurboord omheen. Dus dan leidt Jereveen binst. Jereveen binst. Moest even schakelen omdat van de morgen eerst boord A erop zie je. Dus ze kennen er nog onder terug. Ja. En ken Huzum dan straks voor die orenscootjesdel? Dat is de vraag. Ken die straks achter die orenscootjesdel? Gaan ze genoeg gang? En het Jereveen kan het in elk geval. En Huzum zit er ook dichtbij, hè? En dit gaat heel mooi, hier, die eerste Huzum, ronding. kerst vol staan gaan, maar Jereveen die kan er wel besluiten om even terug te gaan. Maar ja, die willen geen extra meters maatje, dus Jereveen, Sietse Brouwer als eerste om de bopperste tonnen. Achter hem aan Huzum. Johannes Meter. En daar achteraan komt Lemmer. Albert Visser juster te betiet starten. Joet een mooie start. Derde plakje. Ja, en dan belooft dit een mooie spannende strijdje voorin te worden. Want ze onderin elkaar haast niks.
Het komt me hier nog situaties uit. Ja, dit is vrij veilig goed je ralligeert. En wat ik opvalt, dit is nog maar de eerste boeironde, ik vreek. En hoe het hele veld al uit elkaar leidt. Ja. In één rak is er al een heel verschil. De lemmer voor eerst optreden, dan krijgen we Akrum op fjouwer. En hier, mijn rode protestvlaggen, grauw op 5. En dan ben wij nieuwsgierig zien waar het protest is dat grauw had. Ljouwerts, de nummer 1, gaat veiligheidshalve een heel eind trossiel dat er maar een groot gat ontstaat waar iedereen tussen kan. Want hij moet voorrang aan op iedereen, maar dat gat is er. En hij kan rom voor de orenscootjesdel. En hij houdt gang. Dat is ook een voordeel. En dan wordt het weer even dringen, want nu komen er een paar scootjes tegelijk. Oeh, de hele man die is helemaal in de vernieling rekken. Die is helemaal achterop rekken. Mat er heel roem omheen. Jennewoord meldt hem daar. Op het 6e plak. De Jouwer volgt op zo'n. En dan zijn er een paar scootjes deun op elkaar. Ik sla je in oor. Want Ljouwert zit er nog tussen. Boordzij zit er nog tussen. Een Jappie Visser komt hier nog een zuidwesthoeken. En het scootje wat niet de betiet starten weer. Drachten had alweer ontsluiting, maar de stut van de hele kopgroep. Van de hele vloot. En de track en trace weer even zien waren, want wat zijn leidt wat verder achterin. Dat is nou corrigeerd. Ja, en daar is Drachten net al. En dan maar even zien naar de koprenners in het klassement. Ja, de Grauw en Jennewoord. Jennewoord die zit nou op een zonde plakje. En Grauw al op een 5e plakje. Wil ziet toch net lekker uit de startkamer. Maar het is het vinger dat voorop loopt. Volgen Troghuizen en de Lemmer. En Akrum hebben ik nog net neemt. Maar die zit op een mooi 4e plakje. En die is toch redelijk constant deze reeks. Nog geen uitschieters niet boppen, maar... Nee, die doen het eigenlijk heel netjes. Die gaan als meeste wedstrijd een 6 steen. En de enige die dat echt presteert is koprenner Jennewoord. Eigenlijk alles orenscootjes hebben minimaal een 9 steen. En de meesten zitten zelfs al in de dubbele cijfers. En nou komt er een scootje van Bob maar zetten. Dan komt hij voor mij totaal onverwacht Lang waar. ergens wel uit. Maar is dat lang waar? Maar dan... Die moest ik op nij starten. Hè? Ja, maar die komt gewoon nou hele wien op die boeien. Ja, die had oren, die is hier onder trotten krust en die maakt nou nog op die toon aan. Jawel, maar dan had er hem 4 en 4 uur zield. Want hij komt gewoon hele wien er haast op zetten. Dus Wiels ik het bericht krijg dat bij Jennewoord ook een protest hing in Soer. Zou het dan toch tussen Grauw en Jennewoord wat spelen hadden bij die start of vlak na die start? en Als Sjoggen- dat zo is, dan wordt dat een nieuwsgierig verhaal, Joert. En hier ben ik nooit benijd, hè? Want je, de Swan in het zeil van de 2 gebroeders Langwaar. Ja, die vaart je gewoon hele win. Die gaat helemaal net eens naar de tonneta. Zo'n die de wedstrijd verlitten. Nou, dat is een dag jeder als Vlieten niet gedaan. Want, misschien is het even jaren dat we daar aan boord wat krijgen kennen van wat er bij Langwaar kennen ze het net on. Misschien is er ook wat gebeurd. Ken ik. Is er skeer alweer een gewonde of... Nou, we zullen het jaren. Wiels de loft daar aan de rechterkant al aardig opklaart. Maar de drippen nog steeds op de camera komen van die bui die er links van u zingt. Ja, die gaan het wedstrijd weer uit. Ja. Er is iets onhaan met het scootje van Langwaar. Wij zien geen gele vlaggen, er wordt geen EHBO-bieliks oproepen. Maar het zou kennen dat er toch malheur is.
Het kan ik wijzen dat ze zeggen van jongens, wij hadden te volle tuig op staan. Wij kunnen het net verstouwen, wij vertrouwen het net. Daar draaien ze al de kop in en wien. Dan zal het tuig nou wel naar onderen gaan. En dan is de vraag: waarom had dit plak vindt? Lang war uit de wedstrijd voorlopig. Maar dan word ik gewoon zield en zeker hier in de kopgroep daar zullen ze nou naar de mooie blauwe loften ta. Voor het lapke drielt alles weer naar mijn kwarta. Jereveen op kop, Huzum daarachter. Lemmer en Akrum naast elkaar. Dit wordt een interessant kopgroepje waar denk ik nog van alles mogelijk is in de komende rakken. Huzum de Loerterlin. En dat is met deze wien echt een hele noordelijke situatie hè, voor die meesten. Maar die gruttenstek hout die had wel een omtrek van haast 20 centimeter. Trosnee, nou misschien nog wel meer een trosnee van 15 centimeter. En dan mat hij maar vol geweld in die vak drukt worden. En als de skipper dan de vlagen verkeerd inkrijgt en die stok, die loert, die komt oerendek heen. Dan hij kan ik knappen en dat is echt timing. Maar het veen die is als eerste onder de tonnen terug. En die gaat nou weer het kruisrak in de boei die daar bij Eerlehuizen het eerste ronde wurm had. Huzum volgt vlak achter het veen. Doet ik het tweede kruisrak in. En Lemmer leidt dichter bij de tonnen als Akrum. En houdt dus voor eerst positie nummer 3. En het lijkt dat de wien daar nou de loft wat opklert. Ja, prachtige loften hier boven die scootjes. Dat die een beetje del houdt. Lemmer had dus een reef in de fok. Dat zie je behaast bij de orenscootjes net. Die hebben al hier een speciale fok voor hun wien. Want het profiel is natuurlijk dan langzaam mooi net. Er hing het een grote wast onder het tuig dan. Ja, de grutskortman had dreig om het spul op tijd om te krijgen. Grauw blijft voor eerst nummer 5. Leidt dichter bij de tonnen als Ljouwert. En ontnota ben alle protestvlagen voor de finish als ze keren weer uithellen. Wij zijn benijd. Nou we wat verder in het kampioenschap komen, dat zij dat ik dogge. Of dat er nou eens een keer een protest trots zetten wordt. Jennewoords. Sluit aan achter Ljouwerts op plak nummer 7. Dat is voor Gerard Pietersma ontnota in het kampioenschap de meeste positie. Hey, de hele mannen, die is wat naar voren sammelen. Ja, daar is de vlag bij Jennewoord zichtbaar. De hele mannen draait mooi boeten om. En gaat het duel om bij Jennewoord. Jennewoord nog krijgt binnenste skip. Maar de hele mannen skarrelt naar voren. En ze krijgen het moeilijk hoor. Ze matten het heerlijks om die boei heen. Op dit stuit matten ze al ohne wienlezen in het kruisrak en Master Sjen. Jennewoord, ze krijgen de turen fiesten te let om. Maar dat krijgen kan je de boei net goed onder heli kennen. Had dat ik mij te volle kantenmeters te meid? Ja, de druk is groter, het is zwidder, maar als je net meer rond bij de tonnen krijgt. Want Schumar, wat zijn bij Gelieks, die komt volle heger uit. En die komt dan straks al hard boven het tuig van Jennewoord te lezen. En die kan, al komen ze er net boven, Jennewoord kan net oestag, omdat wat zijn de heger bij die ton uitkomt. En daar is Drachten al. Na die valse start lezen die gewoon alweer njonkende Zuidwesthoeken. Ja, Drachten de laatste dagen op dreef. Voor hun heel spietig van die valse start. Maar we kunnen constateren dat het scootje wel rent. En komt Jennewoord nou op tijd op gang om weer om wat hichter te pakken? Je ziet een mooi beeld, het wordt zijn Boppe Jennewoord leidt.
Nou, en dan krijgen we nou informatie over het scootje van Langwar. Het scootje van skipper Jaap Zwaga. Die had onjoen aan uw collega Geertje de Vries dat hij net fit is, dat er hem ziek viel en dat het een mooi west is van Joert. Even bijkomen en dan maar hopen dat het morgen al een keer weer wat beter gaat. Nou, dat is een logische verklaring voor wat wij zeggen, want het wie net heel logisch is op de eerste heeg. Maar een zieke skipper rond het helm houdt, dat werkt het echt net. Dan kun je misschien maar beter even een dijbeliers aan. Ja, en vooral als je dit waar gaat, dan komt het er extra op aan. We zijn weer onderwijs naar de bopperste ton. Terwijl de bopperste tonnen. De boppenkant dus van het Zongles. En er zijn al scootjes die op avontuur beginnen. Hier de Jouwer kiest al een orenslag als de meeste orenscootjes. Kiest dus voor de onval Rinus de Jong. Just er heel mooi voorin die Langwar. En het Jereveen, ja, die is de kaprenner. Die kan helemaal zijn eigen koers ziekje. Wilst wij nog wat nieuwe informatie krijgen van uw collega Roelof Lausma. Want Lemmer die zou mogelijk een tonnenrekken ha. En als dat zo is, dan kan dat tjen protesteerd worden. De Lemmer. Maar ben ze dan al om de... Ja, welke ton? Dat zal dan wel een ton of een geul wezen, matten. Want ze zijn al lang net bij de bopperste ton. Dus... Maar wel krijgt bij een onderste. Maar die hier zal gewoon even mij. Want Lemmer loopt op het derde plak. Dus neem maar aan dat dat een tonne is van het Johan Frieso kanaal. Dat je dwars over de vluizen heen loopt. Nou, daar mag je hoe heen. Het is net wenselijk. Nee, dit is een mar waar dus inderdaad de hele mar afsluiten is. Wat natuurlijk bij Terhinnen ik gebeurde voor het skipveert. Maar dat is alleen nog om de snitswieken. Hier is hij altijd afsluiten. En maar alleen nog de pleziervaart helemaal boeten om. Hier om dit veld heen. Daar zullen we een rede tonne daar. Achter deze oranje met gele pet. En dit is de eerste tonne en daarachter een van het kanaal. We zijn op waai naar de ton links in beeld. Dat is de tweede bopperste tonne van het Zongles. En gaan we hier straks stuurboord omheen. Deze matten ze bakboord ronden. Akkerum in actie. Maar de Lemmer. Ook het goed joch op de posities 3 en 4 op jacht naar de beide kabrenners. Het Jereveen en Huzum. Ja, het zijn mooie lange kruisrakken. Dat kan dus van alles avonturen worden. Ja, het is soms voor het publiek wat moeilijker te volgen omdat soms Safir uit elkaar loopt. Maar voor de onvallende skipper is hier mogelijkheid. En dan zeggen we even, waar had de onval? Huzum had hij de onval op het vinger niet zetten. Dat wel, maar hij moet er nog wel achter del. Want het vinger komt je nou al oerbakboord op de bopperste ton aan. En Huzum gaat nou even stag, want die shirt dat het vinger hem bezield had. En er zit Lemmer, die zit er ik alweer vlakbij her. De derde van Manen. 4 op kop. Nou, snijdt toch de goal van Hinne. En Huzum die het hem aardig krijgt. Scherp zielend. Schucht de voorkant van de fok al wat invallen. Betekent dat ze alle hechte haren matten. En wie juster het thema de warring, daar zullen we nou weer het wetter terug heen rint. Want de warring zit al aan de lege kant van het scootje, joort. Haast de hele dag in het wetter. Gerben van Manen op het stuits. Op een 1, 2, 3, 4, 5, 6e plakje in het klassement.
Maar het loopt er nog wel wat dicht bij elkaar. Dus hij doet Juwet voor eerst goede zaken. En zijn concurrenten zitten er aardig achter. Grauw, Jenne Waarts, Ljouwert en Akkerum en ik Huzum zit nog boppen hun op het stuit in het klassement. Dus die doet ik nog heel goed mooi. Maar ze hebben horen een keer niet om het spul doorheen te horen. Jereveen komt bij de boppenkant van het zangles. Bopperste tonne nummer 2. Had toch wat ruimte gecreëerd naar nummers 2 en 3, Huzum en de Lemmer. Sietse Brouwer kan weer op koers voor de win naar de onderkant. En er is een gotje slijn nou. Nou, dan is het nieuwsgierig wat die buien nog even doggen. Het liet je nou toch de meesten wel voorbij er. Voor eerst komt er kwartier oer fjouweren nog een buitje. Maar die loekt ik wat onder dit gebiedel. De volste winst er net uitkomen. En het lijkt erop dat het gat tussen Jereveen en Huzum grutter is. Er zit meer ruimte tussen. En zo ziet ze Brouwer hier dan zijn opmars in werking zetten. De verrassende nummer 2 van het vorige seizoen. Die het nota nog een beetje een stroever start hier met een Alve en een Joggen in de uitslagen. Zou die dan nou hem definitief melden weer bij de voorrijn. Er komt wat tekening in de street. Geen moeilijke draaimomenten om de ton heen. Ze alle keer rond genoeg. Akkerum nog heel tijd justjes voor op Grauw. Maar Grauw die is dwaande aan een inhaalrace. Ja, die loopt er al naast. En kan straks de wien uit het tuig van Akkerum Helly. En dit hier de Akkerum is voorbij. Ljouwert daar weer vlak achter. Dat ik doe het mooi. Als je winst just er op de Langwaarderwiel. Ja, hij had natuurlijk de nacht van Langwaar even oerlibje matten. Daar wie er al benauwd voor. Wielster sleept het met de ton terug de wedstrijdcommissie. De eerste bopperste tonnen krijgt een nijplak en dat wekt de suggestie dat er toch wat gebeurd is met de wienrichting. Of dat ze het voor het publiek nog wat mooitje willen, maar hij zal in elk geval altijd een gerucht in de wien lezen matten. Want daarachter zeggen we het publiek op een wal bij Heerlenhuizen. En hier is Drachten al. En Drachten, met die valse start, zit nog gewoon achter Jenne Woord. Dan had Drachten een geweldige inhaalslag maken in dit cruiserak. Ja, en dan klapte dus wat we krijg constateren dat skip toch heel goed rent, hè? Van de week al een paar keer jeddelen, Sjenlitten. Maar hij is 3 skippen voorbij en datzelfde geldt voor het Woord zijn. Die had Jirik 3 scootjes pakt en hier die vliegen Jirik net een hele beste wedstrijd. Of wie dat toen op hun eigen wolpen vluurzen, maar bij Woord zijn. Wat zijn we vliegen hier tweede hier op Heerlenhuizen? Nou, dan let het mij, mijn verstaan nog net in de steek, inderdaad. Tweede en hier de dag erop. Of tenminste toen op een thuiswetter, ik weer een poer beste wedstrijd. Dus wat zijn en Drachten hadden turbo even ongehoord. Ik zwier de skippen, wat zijn ik. Als het lichter waar wordt, dan is het voor hun moeilijk. En dan had je wat hudder omstandigheden, krijg je wat meer wien, wat moeilijker omstandigheden. Dan ben je in het voordeel. De gotjes worden grutter tussen het Veen en Huzum. Maar ik tussen Huzum en Albert Visser van Lemmer.
Zuidwesthoeken sluit hier de vloot. Daar maar we wel bij ondertekenen dat Langwar de wedstrijd verlitten had. Dit not finish zit er dan DNF. Want skipper Jaap Zwaga is net fit joerd. En ze hebben besloten als bemanning, huppakee, onderkant, eerst maar beter worden, morgen er weer een dag. Dus weer tredje scootjes nog in het wedstrijdwetter. Jenne Woord valt joerd net mee. Maar het wel rond in aan voor het eerst. Ja. Want Leiden Grauw en Jenne was eerst dicht bij elkaar. Dan is het Grauw wel slagen om vooruit te borken, maar Jenne wordt nog net. Ik ben me wel benijd hoe het nou zit met die rode vlaggen die erin hingen. Wat we nou constateren is dat het er een beetje op lijkt dat we nou de volgorde van de wedstrijd een beetje bepaald hebben en dat er net vallen in verhoord. Stel nou de commissie hier de verkeersen in dit geval van wel is er een gate in. Hier we dan dat verhaal een beetje ondervangen kent. Hier het spannender West. Hier het kent. Nou, het is met deze wind. Ik denk net onverstandig dat ze hier zo min mogelijk gijpen hoeven. Dat hoeven ze dus met deze baan net. En, maar een gate zorgt altijd voor een spannendere wedstrijd. En de gate, je hebt wel even uitlijn. Dat is alleen nog een cruiserak en alleen nog een vaderwiensrek. En net een heel wiensrek, zoals ze nou aan het zielen binnen. Maar beide zeilen door een boeg, maar een bezielde tonnen. En dan is de Gerben van Manen, het scootje van Heerenveen, alweer harig in de buurt van die onderste tonnen. En kan die dan dadelijk beginnen om het volgende cruiserak. Dan op naar die tonnen met de gele pet die het niet krijgt. Toch de wedstrijdcommissie Verlijn is. Ja, dat drink je lekker hè, bij de bemanning van Sietse Brouwer. Ze binden ik even ontdaan, hè, een succesje. Want het weer nog een beetje aan de matige kant. Ze kennen beter, dat weet ze zelf ook wel. Maar joert met deze win rent Heerenveen weer als van ons. Huzum. Ik werk keurig voorin. Zielt een heel aardig kampioenschap ontnoten. Ha één keer uitzitten naar onderen gaan. Het 12e plakje op de hinnen. Maar voor de rest noteren we een 3, een 5 en een 6. En nu weer een 2. Ja, dan ben je gewoon heel tijd toch een kampioenskandidaat nog. Dan heb je die eerste plakken in het vizier. Ja, wat dat nog is, is de stand. Als het nou luidt, heel leuk voor het klassement. Want ja, zo nou en dan liek het er wel op. Zoals Grauw op de Heerenveen dat er in je scootje heel 4 uitroen. Maar het wisselt nou weer wat. En scoren de scootjes die wat verder achterop leiden, nou wat hoger op in het klassement. Als we ervan uitgaan maar dat deze ik op deze positie eindigen. En de wedstrijd is nog lang net aandoen. Virtuele klassement. Ja. Grauw nou echt voor Akkerum. Binder oer Hinneran. Die twee gaan dus storken wisselen. Willem Zwaga blijft keurig in het spoor. En daar is Wout Zijn al. Ja, Wout Zijn doet mij het prachtig mooi voor de man. Kon ik wel even broeken. Want die staan op het laatste plakje in het klassement. Dus dat zou voor het eerst Klaas Vermeulen eens een keer een mooie opzitter wezen. Goeie uitslag. Je kan natuurlijk net degraderen uit de SKS. Maar als je als skipper altijd te min resultaten, dan wordt er wel eens een keer aan de poorten zeggen van je skipperschap. En wordt de vraag wel eens gesteld:
is hij nog wel de goede skipper voor dit scootje. Nou geldt het natuurlijk bij de Waarts Einders wat oors, want die hebben een familiescootje. En die had de erfopvolging altijd heel keurig geregeld. Om de Savalier ook mooi in een oorlid van de familie het helm te hanteren. Ja. Heeg op de achtergroen. En op de voorgroen de scootjes bij hele huizen. En het veen. Het veen, mag ik zeggen, als trotse koprenner hier. In sommige gebieden van Friesland is er wel eens wat verwarring. Want dat je beurs in omkrieten het veen zezen, dan fietsen ze naar Rusterveen. Maar ik zal een keer op het Jereveen wennen en ook daar nemen ze het veen. Dus het ken beide. Mooi. Bij deze antwoord op de tweet. Hier leider. Nou, de boei met de gele pet. Hij is versleept. Ze zullen de route een beetje onpast hebben. Dat moet op tijd gebeuren voordat de scootjes in dat rak zitten. Want ja, je moet er wel even de koers bepalen op tijd. Je moet het zien hebben. Maar Jereveen had het ongetwijfeld zien. En zal aast werbeziekje om als eerste die tonnen te ronden. De loft zocht er nou wat vriendelijker uit als niet krijgt. En het is te hopen dat het hier een beetje stabiel zielbaar blijft. Ja, ik zag net zoveel scootjes met heel dal plat lezen en de fokken losgingen om het scootje rein te houden. Wiels ik dat steeds, zag ik daarachter nog wel correct in de fok voor het roemvaartschip losgingen. Maar het lijkt het ietsje rustiger en stabieler te worden. Ja, ze hebben het een fleurig plaatje. Dit Sintje erbij. Dit is Friesland op zijn mooist. Mooie bries. Sintje erbij. Het werk in de man op het achterdek hier. Ja, er moet ook wat gebeuren. Ja. Er komen grote krachten heen op die grutskoorten. Deze man bij de grutschoten, ja, die hun jerm bij jong wel 10 centimeter langer hier als het nooit zo'n dag hast. Dan hast net zo volle meer te vertellen. Het veen, Lemmer. En dan zit er Huzum nog ergens. Die hebben we even net in beeld. Maar dit zijn de koprenners. Ja, Huzum is terugzield. Die had een Lemmergang als eerste oerstag. Jereveen antwoorden en daar zoeken we Huzum. Dus die leidt wel een stuk heger in de maar nog wel een eind erachter. Ja, je maakt er wat beziekje van zelfs. De cruiserakken binnen er geschikt voor om aan te vallen. En Jereveen controleert voor eerst. En hier kunnen we even mooi zien waar de goede slagmaker gaat. En dit lijkt het toch wel heel dicht bij elkaar te komen hier. Mat Huzum nou al vallen achter het vingen. Dan is het toch weer dichterbij komen. Ja, hier, hij zei, hebben je moet er zelfs het ooi aan. Ik denk dat het wat vertekent, ja? Ja, want ze stekken hem nou wel weer wat hoger op. Nee, ik denk toch inderdaad dat het toch de inzoomde beelden een beetje vertekent. Maar Jereveen besluit wel gelijk nog een stukje hoger op te stekken. Om die vlaag mooi te pakken. Ja, en daar gaat Huzum pas dus. Dat gaat. Zal een beetje hetzelfde wezen. Johannes Meter. Maar het dorp Huzum. Ja, dat is ook een heel verhaal als daar hier. Een Huzum die nou echt mij onvallen kan voor in mij docht. Wat een contrast met een aantal jaren alleen. Dat ze heel tijd de regen sluiten masten. Het is een totaal oorscootje man met deze bemanning. Ze zielen vooruit en ze doggen bij mij voor de prijzen. En dan zag ik hier toch net zo volle zwemvest nog hè, bij sommige skippers. Het een beetje zwet had er vol in hoor, maar lang net alle hier haar zwemvest nog. Nou, dat is toch wel noordelijk. Maar Huzum had hem ik een beetje oerzield. Het is de bopperste ton en de giek is al wat uit. Hè. Dus ze zitten net iets meer heen onder de wien. Dat is net nederig waarschijnlijk. En
komt dat dan omdat die tonnen versleept is? Dat ze dus toch een beetje oors inschatten. Ja, voor mensen die nou voor het eerst naar het zielen zullen, die denken misschien van hoe is dit mogelijk? Dat dit in een wedstrijd is, want ze zielen alle kanten uit. Zo lijkt het. Maar daarom is dit een cruiserak. Je kan er net richting de wien op. 44 graden is dacht ik maximaal wat je oorhoren kennen. Daar is Grauw al. Die beziekert vanzelfs ik naar voren de Scarley, maar Jereveen pakt weer als eerste de gele pet. En die had nou wel een mooi gatje hier. Die had een mooi gatje. Ze ben wat 4 tros zetten. Je kennen nog beter even wat jij erover staat. Want je hoeft net boppen die boeidel. En dat geldt ik voor Lemmer. Je maakt je alleen maar meer meters. En dat schuiven bij de huizen, maar zeker die hebben de grutskoort net inzillend al aan. Die koerden toch wel wat moeite met die omstandigheden. Hè? Lijkt het. Maar ja, voor eerst nog steeds op een tweede plak. En dan gaan we weer even klokken wie het verschil. Ze krijgt 34 seconden in het eerste rak. Dat zal Griff oproen wezen. Oproen wezen terug Heerenveen. Het verschil dan. In tijd. Daar is Huzem om de bovenste tonnen heen. En als de transponder ik om de tonnen heen is, dan jouwt u straks een tijd. Nou, het is nog net eens verschrikkelijk. Het gaat wel wat omheen. 5 seconden extra voor Jereveen erbij. Op de voorsprong te vergroten. Maar Lemmer en Huzem zitten nog heel dicht bij elkaar. Hier zie ik een reef in de fok. En op nota is dat een prima karwest. Want ze zielen keurig op een derde positie. Maar ze hebben het nog wel dreig hier. Er zitten nog gemene vlagen in, Keosjen. En het had Akram ik al te pakken. Het is Akram die het liekt de meeste moeite met de wind te hebben. Die Grauw, wie ze krijgt Akram al voorbij en gaat nou als vierde om de ton. En Ljouwert had ik Akram te pakken. Willem Zwaga schoot een plakje op. En nou een poerbeste daar van Juster. Dat er het ik weer prima joet. Nou op een 5e plakje. Jenne Wout, de koprenner. Die zit hier nog tussen. Wat zijn die mat er roemte aan Jenne Wout. Dan hebben we Jenne Wout voor eerst op plak nummer zo'n. Wat zijn op 8. En daar is Drachten al. En dan is ik Jenne Wout een plakje omheen gegaan. En dat is ten koste van Teke Klaas van de Meulen van Wout zijn gang. De jury van de SKS houdt alles goed in de gaten. Of het reglementair gaat. Hier op de vakgroen in het witte boordje. Ja, de hele mannen die zakken dan toch weer wat weer om. Die zielt toch wat wisselvallig. Die krijgt even een inhaalslagje vooruit. Nou, toch een paar plakjes achteruit. Voorlopig 11e. En dit is ook wel een linker situatie. Dan komen die scootjes daar hele wien gaan al voort. En die skippen die je nog de tonnen ronde maten, die komen er al heel de wien aan. En dan valt die wien even helemaal voort. Dan kan er zo'n hele grote flap wien in één keer weer achter. Die turen waar komen van die oren scootjes. We zitten daar op achtergroen even. En dat is een moment dat je samen omlezen kennen. Als die ton dan ik nog wat op de ondiep te lezen.
en het zwut rekken te groen, ja, dan ben je verlen. De jouwer zak het nee, plak nummer 11. En dan zit alleenig de Zuidwesthoeker daar nog achter. Want voor de mensen die het wat later inschakelen gaan. Langwar had het wedstrijdveld verlitten. Skipper Jaap Zwaga is net fit, is ziek en is naar de walgang. En het ben Grauw en Ljouwert die op ziek binnen naar het Lemsterscootje. Zit nog een gat tussen. Maar Ljouwert had de gonger in hier. Zit wat heger als Grauw, ja. En zo die rode vlaggen daar nog hangen. We hier twee rode vlaggen. Eén bij Grauw en één bij Jennewoud. En dat zijn natuurlijk kampioenskandidaten. Dus mochten die vlaggen hangen blijven, dan kan dat wel eens grote consequenties hebben voor het klassement. Heerenveen links in beeld voor de jogger. Die leidt voor een one. En Huzum en Lemmer volgen op 2 en 3. En hier zorgen we de achterhoede. Mooi als hekkersluiter de Zuidwesthoek op plak nummer 13. En de Jouwer en de hele mannen. En daar zullen de scootjes weer op hele huizen aan. Even ontspanning, even rust. Dan zullen we hier toch bij een heel soort scootjes wel de zwemvest noemen. En dan zullen we hoe zocht als deze scootjes. Het is hier wat onjipper. Hoe het wetter verpleerst wordt. De bemanning zit en ik nooit voordekt aan om die kopper wat in te drukken. En dat het wetter wat beter loslid. Dat zullen we hier op het grauwste scootje. Want ze kennen het wetter haast net kwijt. En dan krijg je een hele grote hek weer. En daar terug zoekt dat scootje haast vast onder groen. En dan ben wij benijd. De gong krijgt de cameraboord om het scootje heen. En nevens mij weer de rode vlag bij Grauw uit het wandwooi. Ja, wij krijgen het bevestigd. De protestvlagen bij Grauw is eruit. En dan houden we straks Jennewoud nog even in de gaten. Want hier krijgt ik een protestvlag. Maar daar is het VNL. Die is onderwijs. Weer in het kruisrak. Als eerste. En het verschil met Huzum is oproen met een 15 seconden weer. Langzaam, of starig mag ik zeggen, starig gewoon komt er iedere keer een paar seconden bij iedere route. En wordt het godgrutter tussen Heerenveen en Huzum. Wil zich Lemmer om de bopperste onder de ton onderhellen had een kruisrak in. Die zit weer een 30 seconden achter Huzum. En dan is Grauw nou ik bezig om de tonnen te ronden. En deze posities ben net verloren. En we krijgen ik terug dat bij Jennewoud de vlagen eruit is. Dat zullen we hier nou. Want die hier ze krijgt in het bakwoordwand zitten. Dus, ontnota weer een protestvrije zielerij.
Grauw om de Tonnenzijdenwal. Die wordt achterna zitten. Ton Ljouwert. En daarachter zit Akkerum. Maar deun op een kont is het Jennewaarse scootje. Ja, dan kan het na Joert dat het zal eens een beetje bloed toch in het klassement wat spannender worden. Dan kroept het toch wat meer in elkaar. Heerenveen op dit stuit de nummer 4 van het klassement. Met 15 punten. Huzum 14. Akkerum 13. Ljouwert 9,8. Heel netjes op dat tweede plak. Grauw 8,9. En Jennewaard nog altijd de koprenner met 4,9. Maar goed, als deze uitslag erbij komt, dan kennen die aansten ek 6 punten beschrijven voor de meeste wedstrijd ontnota. En dan kroept die voorrij van het klassement mooi in waar. En dat maakt het alleen nog maar spannender dan. Want laten we net vergeten, we zitten nog altijd maar in de eerste weken van de SKS. Er komt nog een hele week achterom. En dan is het wel grappig om te zien dat de nummers 1 tot en met 10 in het klassement. Nou, ik alweer 1 tot en met 10 lezen in deze wedstrijd. En dan een beetje in omgekeerde volgorde. En ja, dat maakt het dan weer mooi voor het klassement inderdaad. Ja, Grofwijk kist stellen ontnota dat er zo'n scootjes binnen mij minder dan 20 punten. En ik zou dus mij duidelijk meer al als 20 punten. En dat je dan even terugrekent in het klassement. Als je nou al om die 20 punten heen zit, dan wordt het al een hele tour. Wil je nog kampioen worden. Dus ik denk dat de eerste selectie een beetje makkelijk is. Het Heerenveen nog altijd op kop. Kruistieren voor Huzumdel. Maar beide toch oren slagen kiezen hier. En dat is ik maar lemmer aan. Die binnen toch verder terugzielt. Het Heerenveen ze toch even loslitten. Ja, en als dan er een wieskifting komt. Dan moet je misschien naar je de mazzel mee gaan. Nou laat hij weer boppen in het hele veld. Heerenveen en had er iedereen weer onder controle. Oh, de gaten ben nog net echt groot, hè. Sietsebrouwer kiest zijn eigen koers. De achtervolgers die moeten maar bepalen wat ze willen. Mij zielen, onvallen, oren koersen uitproberen. Voorlopig gaat de Gerben van Manen keurig on kop. Maar had Huzum toch een ruchtere lijn naar de bopperste tonnen. En in tijd, in meters, laat Huzum nou boppen het veen. En dan zie ik echt duidelijk mooi meters. Want het is natuurlijk maar correct, die maakt nog een 2 keer oestag. Maar die zielt meer naar de tonneta dan het veen. Ja, surfen kan je Rick. Maar dat mooi net in het wedstrijdwetter. En die gaat dus ik nou boetende korter om. Maar zit wel in het wedstrijdwetter. Het Heerenveen intussen trot de win. En kan die dan maar een knik op een scoort de tonnen aan, wilst Huzum misschien kniepen mat. We zijn benieuwd. Maar ik zei dat er nog een aardig handje omheen hier om die tonnen te hellen. Een hele hoge koers. En dat is toch wel wat riskant als je op kop lezen. Lemmer, sjuggen we hier jochs. Je poppen looit nog grauw. En waar is Huzum? Daar is Huzum. Helemaal aan de andere kant van de mar. Ten opzichte van Heerenveen. En als die buien dan een beetje voorbij winnen, dan kan hij hier richting ik samen wat verrooien. En daar kun je van profiteren.
Huzum gaat oostag. En Lemmer nog heen aan de wien. Maar sjuggens hoe dat grutzeil invalt. Dat is al je wien wat uit die fokwaai komt. En daar ga je net sneller van zielen. Ja, Heerenveen kent deze tonnen natuurlijk prachtig on, maar waar blijft Huzum? Nou, die is nog wel even een eindje onderwijs. En dat ik het Sasjoch. Oeh, shut eens even. Het is Lemmer die hier Nee, het waagt. profiteert van het gokje van Huzum. En die schoot een plakje op. Want Huzum, ja, het skaat oer Ja. het scootje van Huzum van het Lemster scootje. Albert Visser had Jirre het Huzumer scootje te pakken. En dan kan de afstand van het trek en trace nog wel naar de boei wat mooi wezen. Maar daar keep je niks voor. Oeh, En het had nog zwier, jongens. Ze krijgen, Ja. ze kunnen de scoort net eens krijgen. die matte hier ontwerk. Dat is toch een verschil dat we krijgen wel een beetje bij de Gerben van Mana zeggen. Die kon toch wel keurig zien. Maar ik zag het nou shirt aan die tonnen. Maar ik de Gerben van Mana toch nog wel een klap kom heen. Ger. Die kennen hem nog net aan. Maar Het Heerenveen. we binnen benijd ik hoe dicht Lemmer bij het Vingen komt. Want Huzum en het Vingen zitten ik al aardig dicht in de buurt. Ja, Een interessante ontwikkeling hier in de wedstrijd. Dan denk je misschien van de volgorde is bepaald, maar dat is nog net helemaal uit eten. want ze kennen nou wel Bakboord Voordel kennen. Tje, Gerben van Manen die Lemmer. kende toch nog net aan. Dus die klapt hem omheen en dit is interessant. Jirre wordt de wedstrijd maken. Ze zitten nog deun op elkaar. Ziet ze Brouwer Matoestag gelijk. Doet dat keurig en gaat hier nou als eerste naar de bovenste tom. Maar deun op de hoes zitten er Lemmer en ik Huzum. En we hebben Grauwe Ljouwert, want die komen er nog van boven aan. We sjuggen Ljouwert al in beeld en Grauw zal er nog een beetje heger bij zitten. Maar die hebben we nog net even niet zicht. Heerenveen gaat er terug. Die moet nou de tonnen onkennen. Dan kan Lemmer volgen. Dan had hij toch wat winst boekt. Want die is Huzum in principe voorbij. Maar Huzum zit je nog vlak bij. Wij kunnen, denk ik, een hele boeiende finale verwachten hier van de wedstrijd op Elehuizen. Maar in Polenwien werd de scootjes hut aan het werk matten. En werd de verschil in die kopgroep heel iets bluwen. We gaan inwisseling zien. De Lemmer is van treien naar twaargang. Is oer Huzum hinnegang. En vlak daarachter, daar is Grauw al. Grauw meldt hem voorin. En die skipper, ja, dat is een van de meest ervaren skippers van deze vloot. Die had misschien nog wel wat in petto. Maar er is geen sprake van dat er in je scootje echt volle hudder rent als een oor. En dus is het zaak om je slagen heel zaakkundig te kiezen. En hier Heerenveen misschien niet krijgt wel wat te volle meters uitzocht. Nou, nee, net echt, want hij moest zelfs nog een slagje omheen maken, want hij kon de tonnen net te berinnen. Maar ja, hij een hele oren koers keersen dan de orenscootjes. Ja, en dan kerst ik net op 12 verdedigen natuurlijk. Dus die keuze met je maatje. En daarbij gaat hij, had er ze toch wat loslitten. En wie de slag, die Lemmer en Huzemik maken wat voordeliger dan die van Heerenveen. Ljouwert, oerbakboord. Akrem, oerstuurboord. Ljouwert had voorrang. Maar Akrem jouwt ik nog net op, want die gaat er deun achter Deljer. Zit hier vlak bij elkaar. Pieter meter gaat hier oostag. Het lawaai van die turen en sjuggen we even hoe strak die onderligging zitten. Dat is het onderste deel van het grutzeil. Die Hazejoert
hartstikke strak staan. Om er het tuig vlakker te loeken en de wien er eruit te krijgen. Jennewoords blijft voor eerst op het zonneplak zitten. En vlak daarachter het verrassende woord zijn. Maar die had nou concurrentie voor meer scootjes. Hij meid ertussen, leidt dichter bij de tonnen, maar die oren die komen op volle snelheid erheen en rennen. En is wat zijn op Tito's dag? Of matten de orenscootjes omheen? Oeh, ze vinden het gotje, maar het is krapje. En dan krijg je die wien wat uit je tuig naam. En ga je dan nog genoeg snelheid en hichten om die tonnen te rijden. Of tonnen vrij te zielen. Dan hadden we dat dekselse drachten weer. Ja. Die rent je dus ook weer doorheen. Het drachten nou al op plak 8. Nee, die valske stad, laten we dat net vergeten. En de snekerpan meldt zich vlak achter wat zijn. Ja. Kijk, in deze middengroep nog de nodige wisselingen. Ja, lijkt het dat je maar zo'n groot veld normaal joggen en dan in het eerste raket al wel redelijk vier uit elkaar laai. Lijkt het nou gewoon al je hebben dichter bij elkaar te komen. Ja, dat is voor de wedstrijd natuurlijk prachtig. Hier zit wel een aardig gatje tussen de eerste fjouwer. Daar van de kopgroep achter de eerste fjouwer, Leeuw het ongeveer er is. Ja, dit is nog zo'n groepje wat elkaar wat pleegt. De jouwer, nou toch wat bijzakken hier achterin. Want nu zitten we letterlijk in de achterijn. En dan binnen het de Zuidwesthoeken en de jouwer die het om het laatste plakje strijden. En zit de hele mannen met positie Alve toch net voorin Joert, ja? Na die mooie race van Juster, dat derde plak. Nou toch weer een tebekzetter voor Klaas Westerdijk. Ja, en met jouw shirt dan ik, ja, is dat dan de... Dit is dan de eerste wedstrijd, maar echt een soort wien. Nije bemanning, nije skipper. Ja, dan is het... Komen er oren technieken bij Sjen, dan maak je het skip mannen, dan maak je de baas wezen. En dan ben je misschien nog net zo op elkaar inspelen als die volle ervarende ploegen die daar voorin varen. De Zuidwesthoeken. Bij die repareerde mast, of geek bedoel ik. Doet er weer vast een los is. Het functioneert verder wel, maar toen zei ze dat ze nou zo vlug beginnen. Nee, nou, je ik net sneller terug. Ja, ten eerste leidt dan kun je helemaal niet meer zielen, maar... En je zegt dat er ik nog wel wat meer reefmogelijkheden net binnen. Hè. Als je in een fokje bij geliekst, als je de touwtjes nog los zingen. Nou, dat je zou het nog tuig nog lietsermaatje kennen. Als je het net onkennen. En dat liep het erbij de jouwer een beetje aan de hand te wezen. De jouwer nou helemaal naar de achtereind daar. Ja, de 14e kende net worden. Die positie is verlang waar. Die had de wedstrijd verlitten. Maar de jouwer nou op tredje. En dan kunnen we met het eeg het lange lint volgen naar de orenkant van de mar. Dan gaan ze weer naar de onderkant van het zanglas. En kunnen we u straks op meidje voor het volgende cruiserak. Ja, voor de meesten die letter inschakelen we binnen een jel letter begon. Dus dat ze nou denken van god, het is ik haast Aron. Nee, we binnen correct een oerke aan het zielen. En de vraag is, hoe lang gaan ze hier terug mee? In de regel met deze waarsomstandigheden. Dit vreegt een soort van een bemanning. Wordt er net de volle 2 uur vol maken. Maar dat is onder commissie. Ja, het is het werkje. Het is België. Dit binnen de pittige waarsomstandigheden waar de bemanningen mee te krijgen hebben. Het beter op een loeken. Ja, je zult er maar zitten te peilen. Dan heb je het pak haast vol. Maar het jet erbij biedt het zielen. Het Jereveen. Het rindwer. Het gaat lekker voor Sietse Brouwer. Hij is ik touwen een succesje. Hij leidt voorlopig nog altijd op de nummer 1 positie.
Maar hij had zien dat in het laatste kruisrak de concurrentie wel heel dichtbij kwam. Ja, dat is Lemmer en die is nou ook begonnen met het kruisrak. Zit er vlak achter, maar ik Huzum zit vlak nog achter Lemmer. En beetje bij beetje is het je grauw dat opscoot. En ik al heel deun op de kont van het Huzumerskoetje zielt. En het liep het Misata dat grauw beziek het wat heger uit te komen als Huzum. Ik weet niet dat het al slaget. Nou ja, dat was al eerder. En dan is het een beetje van hoe is de Ja. trim van het schip. En we sjuggen het hier. Ja, grauw is een Ja. goed uittrimd schip. En wit gewoon wat heger te zielen dan Huzum. Dus Huzum had nou al moeite om oestag te gaan waar ze voor grauw deel komen. Dat is nog wel een gatje. De situatie wordt natuurlijk wel als ze daar bij de wal komen. Maar het is nog een heel eind dat grauw rond in gaat aan Huzum. Mocht dat zo wezen. Helemaal links sjuggen we het Jereveen. Daarachter de Lemmer. Dan Huzum en Grauw die beziek het nou boven Huzum te komen. En als ze de gong erin houden kennen, dan kan Grauw nog wat meer opscoren naar de kop van het klassement. Ze nou en dan wat vlagen, maar als je dan nou even sjuggen, dan lezen ze ik redelijk rug doorheen. Maar dat is soms ik vaak het gevaar. Dan komt er in een keer een dikke wienpoest erin. En dan lees je stil en dan heb je volle meer moeite om het schip doorheen te houden. Het Veen, Jit Oestag, die denkt, Lemmer Jit, dat let ik net weggebeuren. Gelijk mij draaien en dan is het verdediging nou al begonnen. En ik grauw Jit gelijk Oestag, wil ze Huzum nog achter de scootjesdeel zielt. Ja, het blijft om het laatste ta spannend hoe het podium er Joert uitzocht. Nog altijd de beste papieren van het Jereveen. Maar Lemmer en Grauw en Huzum die zitten op het vinkentouw. En als je nou fouten maakt, dan kan dat wel eens genadeleers afstraft worden. Er moet scherp zield worden. En dat kennen ze vanzelfs bij de Gerben van Manen. Maar ook de orenskippers. Die binnen toek. Die loeren op mogelijkheden. En daar gaat Huzum nou pas door de wien. Die hoopt ze met meer hechten naar boven te zielen. Naar die tonnen. Die het Benies krijgt even in beeld zeggen. Ondertussen zullen we ook mijn skeen en zo nou en dan eens even bij de startkotter zien. Of er al wat ontwikkelingen binnen naar een mogelijke finish. Daarvan houden we jou uiteraard op een hechte. We zullen nog niet in het wand hingen. Dus wordt dit cruiserak in elk geval nog aanmaken. Nou, dan komt er ook nog een roemrak naar beneden. En dan cruisen ze vast nog een keer omheen. En ja, waarom ik net? Ik bedoel, als de omstandigheden mooi binnen. Er wordt mooi zield. Er zit een protter publiek op een kant. Dan moet je de situatie benutten. Want waarvoor ben we hier? Voor de mooie zielerij. Nou, die hebben we. Maar ik heb begrepen dat Stojong graag nooit het vierleppen worst. Want dat is mooi ik weer ondergaan. Ja, jong. Vierlap Café in Weesum. Gelukkig pas om zo'n horen, dus er zit wat speling tussen. En de vierlappers die hebben morgen hun hechtepunt bij het FK in Weesum. Morgen een midje van Jelvertwaan. En dat het goed is binnen deze scouten dan in Starum. En ben ik nou benijd naar de wien van morgen. Want hier is het een vlakke zee, een vlakke marma, we zeggen. Want we zitten hier net on Legerwal, maar morgen op Starum is het Legerwal. En dan moet je wat minder wien hebben. Want de wegen binnen volle heger. En het liekt er op dat het morgen een windkrachtje fjouwer wezen zal op Starum. Dus ideaal omstandigheden. De Rink Ulbus. Die gaat er mooi terug, ja. Die baant Mooi terug de stabiel. golven. Mooi stabiel. Ja. De grutskoort kan vasthouden worden. En dan zie je dat als je een breed schip hebt, hoe fijn dat is. Dat in tegenstelling tot bijvoorbeeld het Veen. Volle smeller schipje, volle wiffer schipje.
Zie maar, die kantelt volle meer sneller dan het jouwte scootje. En dan kantel je bedoel ik net meer omslaan, maar het hinderwest kommel in. Ken nou toch knap hechte horen. Leidt een stuk heger als lemmer en grauw. En dan wordt het nieuwsgierig hoe we dadelijk bij die ton uitkomen bij het Huzembloed. Ken Huzem nog een onval dwaan op de lemmer en grauw? Hier is Huzem, leidt inderdaad wat heger. Maar moet ik nog een eindje verder zielen? Maar die wal die loekt je wel wat, ja, zo zei ze. En dat betekent dat hij correct een beetje heerser op die wal steen gaat. En dat jouw de Huzemers kansen wat heger te zielen dan de rest van de vloot. Wil ze voor eerst de dikste bij een hand hebben. Rond 4 uur komen er weer wat orenbuikers aan. Maar dan ben ik al een heel eind in de wedstrijd. En lijkt het erop dat we het eerste oeren, en dan zal de grif de finish zien vallen, we mooie stabiele omstandigheden hebben. En het lijkt toch dat het veendag het mooi stukje uitroen is toch op lemmer en grauw. Veenganger terug. En veengang terug de wien en dan geven we even zien hoe zij nou mooi Huzem uitkomen. Ja. Gewoon wij zo het veen hier redelijk roem voorlands kruisen kennen matten. En Ken ziet ze Brouwer van het veen dan al de tonnenheli. Of maakt er nog een slag omheen. Deze komen mooi dichtbij me kooien. Wat een verrassende strietje boppen in. Maar ja, dus in de beelden litten altijd toch krijgen we wat oorsjen dan de gewone beelden. Dan nemen we ze maar. Het kotje is nog gelijk, maar Huzem liep het lemmer wel weer voorbij. Ja, een interessante strijd, want daar zien we pas de lemmer en ik grauw. En dan had Johannes Meter toch een toekslagje gehad. Prachtige slag. En Ken ziet ze Brouwer van het veen de tonnen. Natuurlijk kende die jongen, want hij mooi moest stuurboord lezen litten. Hij hoeft er net een boppendel. Ja, dat hij met zang leest. Dan verzin je er wel eens even in. Kan ik me gelukkig in je zin corrigeren, Freek. Dat maak ik wel eens letter op het uitwaan. Maar Veen werd trots op een kop. En hij had wat minder geheig in de nek op het stuit van de oren koetsjeskippers. Want hij had weer al iets gotjes slaan. Ja, en Huzem leidt natuurlijk nog prachtig in het kampioenschap. Had één keer een 12 in de uitslag, maar verder een 3 en een 5 en een 6. Al je keurige uitslagen. En dat het zo blijft, zou dat heel leidt, zou er een 2 bij komen. Ja, dan steer ik gewoon bij. Ja, nou zeg je even het verschil. Dat is toch wel een aardig gotje tussen Huzem en Lemmer. Wiels Lemmer ze krijgt voor Huzem weer. En Safir is die net in Strochzielt Huzem. Dat is ik maar een peer 100 meter. Ja. En dan kun je zien wat voor winst je in eerst een slagje heli kennen. Ja, en Grauw komt eigenlijk echt net voorbij de lemmer, hè? Nee, Nog tenminste. nog alle mogelijkheden, maar het lijkt wel dat Lemmer mooi grauw in de street verwikkeld is. En daar toch de 2 koprenners wat meer rond te krijgen. En Jenne Wout, ze krijgt zie het ljouwtje nog voor. Dat ken maar zo. Dat zou verrassend zijn. Die beelden hebben we nog net. Ja, want Ljouwert die is ik bij de tonnen. Ja. Die houdt zijn plakje, plak nummer 5.
Willem Zwager, die dus als enige skipper al 2 titels te pakken had. Al in de eerste weken. Waarbij we rustig een verrassende ontwikkeling nemen. En ik in het klassement op een mooi derde plakje zit. En je doet ook wel goede zaken aan dat. Gerard Pietersma. Heel stabiel begon aan dit kampioenschap. Plak werd hij nou leidt. Is eigenlijk zijn meeste resultaat ontnood daar. Wat is hier aan de hand? Jenne Wout liet het uit de Ja, wedstrijd te gaan. Want Sjug, hij zielt boppen de tonnendel en hij hier eronder delmaten. ja. Een foutje, Jerk, in mijn koptelefoon. En hij besluit uit de wedstrijd te gaan. Rekken niet, niks oprennen. Dan wordt dit gewoon maar de oude trek. Jenne Wout uit de wedstrijd. En toen waren er nog maar 12. Hier hing het de rode vlaggen in het wand. En dan zal dit Akkerem wezen. Ja, ja. Dan is dat de situatie geweest. Naar alle gedachten. Jennewoord en Akkerem. Die lijn, Seis en Zoon. En Pieter Meter had de protestvlaggen lutsen. Jennewoord denkt van ja, hier hebben we helemaal niks aan. Er maar uit. En dan krijgen we toch merkwaardige ontwikkelingen in deze wedstrijd. Het wordt een afvalrace. Ja. Voor de mensen die het nou wat letter in skekelen ha. We hebben Joert nou nog 12 scootjes op het wetter. Lang wargang. Jeder in de wedstrijd eruit vanwege een skipper die net fit wie, zie ik wie. En nou niet krijgt, zullen we de koprenner van het klassement Jenne Wout. Die een verkeerde situatie had met Akkerem. Akkerem loekt de rode vlaggen. Gerard Pietersma van Jenne Wout weet dat hij net goed zit. En kiest ervoor om de wedstrijd te verlitten. En dan hoopt hij zelfs dat het protest verdwijnt. Zodat het 14 punten worden die er nog aanloeken kan. Want is er de mogelijkheid eigenlijk om dat we de situatie krijgen dat het protest alsnog iets in wordt? Toch Akkerem? Ja, dat is alleen nog mogelijk dat er een ski is. Maar ja, meer punten kan je het krijgen. Dat zal de grif uithellen. Ja, en misschien kennen we even op de track and trace zien waar het precies wie en wat er gebeurde. Ja, daar is Jenne Wout, het zesde plakje. Daar komt Akkerem aan. Jenne Wout denkt dat hij er nog voor deel kan. Akkerem vindt van net. En daar zorgen we dat Akkerem van de lijn afwiekt. En nog een keer hoe sterk je het. Ja, dat is ik bijzonder. Bakboord, stuurboord. Bakboord, stuurboord. Hij loopt nou een stuurboord. En daar met een klassieke fout daar. Jenne Wout dacht dat hij er voor deel kon en Akkerem vond van net. En daar wie de gretigheid van Jenne Wout wat de krut ligt het. En Jenne Wout verliet en nooit het wedstrijdwetter. Wiels de Wien zich een beetje deljouwt. We zeggen het hier. De wordt wat stadiger om de tonnen heen draait. En hier ben we maar de achtereind. Waar wat zijn, ze krijgt zo mooi die in de kopgroep zakken. Ik sta er gewoon wat naar achteren. Drachten is ik een plakje op schoot ligt het. Is die Akkerem voorbij, is dat toch die situatie kwam. Drachten is 2 plakjes op schoot bij de laatste tonronding. En dat moet het kostengang wezen inderdaad van Akkerem. En dan is er nog een oorscootje. Jenne Wout, hè? Jenne Wout natuurlijk. Ja, ik zeg hem al net op het lijstje staan, ik denk. Maar die is eruit.
En die had gewoon calculeerd. Die had rekenen. Die zei: kampioenschap gaat over alle wedstrijden. Deze crossen we maar vast. Ja, En- per saldo wordt van natuurlijk de titelstrijd heel iets boeiender. Want het is alleen nog Pieter Meter van Akkeren die nog een zijsteen had als meeste aantrek. Maar die van Jenne Wout, ja, dat wordt dan ook een 6, want daar komen nou 14 punten bij. Die kunnen haar dan net al te volle meer permitteren in de verkeerde zin van het woord. Die moeten dan de rest van de wedstrijd heel scherp blijven. Nou, dat wordt dan een 14. En die 6 punten komen er nou bij. Ja. Dus die hebben al een dikke aantrek te pakken. Ja. Grauw. Wat kan Grauw nog in deze fase? Achter de lemmer. Douwe Visser zal wijs wezen mij wat er jongen had. Zijn grootste concurrent op dit stuit, Jenne Wout, mat de wedstrijd verlitten. Schreeuwt 14 punten bij. Hij doet dus eigenlijk hele goede zaken in het klassement. En wil hij nog risico's nemen. Beziek het hem heger om die tonnen te stekken als Lemmer. Lemmer gooit natuurlijk de poort dicht. Want zijn neef Albert, die kent dat keusje natuurlijk al jaren. Ja. Maar Grauw had toch de kans om er heger op te stekken. Maar deze beide scootjes kennen beide heel heeg Silier. En dan gaan ze toch weer in kiellinie. Maar Grauw komt dan toch een beetje heger uit. Het is dan zaak om die boei wat rommer te nemen. Want dat je maar net achter het orenscootje te lanen komen. Dat je je opstekken nog achter de kont van het orenscootje del stekken kennen. Veen op kop. Huizen erachter. Lemmer, treien, Fjouwer, Grauw. En gaan zij nou het kruisrak in. Maar de verschil met een lieds. 23 seconden voorsprong van Jereveen op Huzum. Hetzelfde gatje zit er ongeveer tussen Lemmer en Huzum. En tussen Grauw en Lemmer zit haast helemaal neer. Dan komt er een iets groter gatje in daar. Zullen we nou Ljouwert om de onderste ton heen gaan. En dan hebben we bij de uitstel van deze wedstrijd uiteindelijk toch een mooi potje voor de kern gekregen, hè? Ja, dat dit- wordt mooi ziel nou. Dit is prachtig mooi. Dat is altijd spannend voor zo'n commissie. Van wat besluit je op welk stuit? Nou, is het wie ziet, is het gelok. Maar ze houden het in ieder geval goed in. En er is een volwaardige race sealed. Ik al zo de finish er nou in komen. Ja, om een wedstrijd gildig te verklaren, moet er minimaal een oren zield worden. Stiert in de bepaling. Die heeft ook een hele route, maar minimaal een oren. Ja, je zit nog wel wat aardige Ja. poestertjes in. Ja. Kerstpatient. We vernemen het nou ook even zo. Ik ze krijgt even dat het wat afvlakken. Maar hier de studio begint ik al wat te trillen hier op het wetter. En dan zorgen we toch ook dat die scootjes daar dan voor moeite mee hebben. We gaan het vaker meemaken dat in de slotfase van de wedstrijd de wien onhellen. En de scootjes die profiteren van al die kantenmeters in het begin van de strijd, winnen dan alsnog de dupe. En dan kan zelfs in zijn laatste rak alles nog weer op een kop gezet worden. Ja, voor de wedstrijd zou het natuurlijk spannend wezen dat het nog even trok je. Want het zit zo deun op elkaar. Maar voor die scootjeskippers, ja, slaat de vermoeidheid ik wat daar natuurlijk. Lemmer krijgt hem even.
Waar kan het beste met de omstandigheden omgaan? Want er verroert nou toch wel wat in de lucht. We zien ik wat donkere plukjes om die wolken hingen en daar komt dan weer die wind uit. Nog steeds goed zielbaar waar, maar hoe lang gaat dat terug? En ik denk dat ze op Gerven van Manen hopen dat die vinden er maar gauw insmitten wordt. Ze gaan natuurlijk van Kappen gewoon voor inlijn. Maar het blijft spannend. Ze echt helemaal los komen ze net. Ze lezen nog vrij voor, maar die traaie scootjes zitten er deun achter. Wil ze scootjes nou koers zetten op cameraman René. Daarachter helemaal boppen in het kastje waar wij nou de beelden van krijgen. Op de Batavier. Er zit al wat hechte verschil in. En wie in het orenkruisrak toch een peer die op avontuur ging en daar ik wat profijt van hielden. Nou zullen ze toch al hier redelijk in kiellinie dezelfde slagmaatje. En is die dan safvolle duidelijker dan om hem maar eens eerst op stuurboord te nemen? Of binnen de schippers content met wat ze lezen. Dat soort. Geen risico's meer. Zou ik nog kennen. Maar aanval is de beste verdediging. Dat stond vroeger in de boekjes. En hier zit al wel een gatje tussen. Het is Lemmer die toch hoe sterk gaat. Die neemt een orenroute. Wil zij ze in het orenrakje ik hier toen een plakje verleren omdat Huzum via de trog zielde. Heerenveen. Ja, die gaat toch maar even naar je neer. Wils Huzum een paar meters heen geleid. Grauw met er al iets beetje aansturen. Die krijgt wel een beetje minder heen. En die krijgt hem daar een keer. Ja, het zou me niks verbazen. Dat er toch nog eens in omgeet. We hopen het net, want het is altijd het... Minstens, daar zit Grauw. Het is een oorbruinscootje. Ja. Maar Grauw is in strijd met Ljouwerts. Ljouwerts is erin. Light leger, maar Ljouwerts. Die rent er onderweg. Ja, maar die is nog wel een handje verder voor. Maar Grauw in onval, maar hij wordt ik onval terug Ljouwerts. Heerenveen gaat mij. Ek oerstag. En Huzum gaat klapt gelijk mooi. Maar zit hij dan net onder de tuur? Jee. Grauw en Ljouwert ingevocht. En Willem Zwaga. Mooi dat grote brede scootje liep er toch wat meer met de omstandigheden omgaan te kennen dan het grauwste scootje hier. Ja. Ja, dit is een interessante strijd hier in dit lange kruisrak. Nog altijd op Ien, Heerenveen. Huzum blijft daar in de buurt, maar vlak daarachter. Daar is het knokken tussen die scootjes. Grauw en Ljouwert. Deun op elkaar. Ja, een mooie wedstrijd. Ja, absoluut. Oors kunnen we net concluderen. Ja, ja. De koprenner, zoals we daar nou Grauw op het terrein hielden, die er een kilometer uitleidt. Nou, ze jouwen je geen millimeter op elkaar ta. En het is Veen die wel de hele wedstrijd vanaf het begin aan op kop leidt. Maar hij kan hem nog net bijschreeuwen hier. Hij had wel de bopperste ton in zicht. En zal nou hoe sta in. Hij leidt ik heger dan Huzum die ze krijgt onder hem draaide. En daar boppen in gaat nou Lemmeroestag en die komt op de bopperste ton aan. Maar daar zal Heerenveen en ik Huzum nog wel boppen blijven. Ja, nou je nou denkt dus, we gaan het later inschakelen. Het is haast 20 of jaren. Hoe kan het nou? Ze zijn nog heel dit ontziel. Nou, dat had er alles met te krijgen dat we een stuk letter begang binnen als gewoon. De commissie had de wedstrijd in het begin uitgesteld vanwege een paar hele pittige buien. Die net verstandig om daar te starten.
Maar omdat de omstandigheden nou heel mooi binnen, denken ze van nou, laten we hem even lekker terugzielen. En dan zeggen we dat Heerenveen toch weer duidelijk als eerste die tweede bopperste tonnen rond. Dat Huzum even het tweede plak kwijt is onder Lemmer, maar dat eigenlijk direct weer ompakte. En nou zeggen we Ljouwert. Wat Ljouwert is ik voor de Lemmerkaam. Het is de Willem Zwaga die de onval inzetten had. Hij is grauw voorbij en hij liet het nou ik Lemmer voorbij te zielen. Als hij de tonnen berinnen kent. Maar dit is toch een sensatie. Willem Zwaga van het Ljouwerter scootje die even meervoudig kampioen grauw aan de kant zet. Die dat snelle scootje van Lemmer aan de kant zet. Ja, het is Willem Zwaga. Mooi. De Ljouwerter scootje dat hier naar een derde plak daar zielt. Niks carouselzielen. Het gaat hier continu over de kop. Prachtige wisselingen. En hele interessante ontwikkelingen. Ja, laten we net vergeten dat het Ljouwerter scootje gewoon in het klassement gewoon tweede staat. Al 2 overwinningen te pakken had. En hier dus, ook ten opzichte van Grauw, ten opzichte van Jenne Wout, weer goede zaken doet. Als het zo blijft. Ja, op de hinne hier een Ljouwerter zetten. Toen wordt het even net. En daarna moest het tuig weer in standje grauw, zoals ze dat zeiden. Nou, daar hier iedereen zijn eigen gedachten bij. Maar waarschijnlijk staat het tuig van Willem Zwager weer in standje grauw. En hij jouwt daar mooi grauw het nooitje in. Hij leidde niet eens krek naar onder grauw. En nou had er... Oeh, je moet ik lost weer hier er zitten. Drachten. Ja. Drachten had het even dreig. Had een toer om het spul overeind te houden. Maar het slag het al. En daar pas gaat Grauw om de tonnen. Grauw had toch op dit rak metersprijs aanmatten. En de grote verrassing in deze slag is Willem Zwaga. Die het van het 5e plak opscoot is naar positie nummer 3. Ja, dan zou hier Akram verschijnen matten. Dat doen ze ook. Nee. Ja, al. Nee. Maar dan zit er tussen nog Drachten. Ja, het is Akram dat je hier al jij er even wat zijn. De meeste moeite lijkt te hebben met de omstandigheden. Dat ziet hij er in het begin goed bij. Die zak het route voor route een plakje aan. En laten we net vergeten wat Drachten doet. Valse start, achterin begang. En alle routes komen ze 1 of 2 plakjes op. Ja. Dus Jeroen Pietersma zielt hier echt een hele goede race. Ja, die hier pech met die start. Maar maakt het hier met het ziel meer dan goed. Wil ik uit mijn eigen kring nog wat informatie krijgen van Jeroen de Bek. Jongetje 64 gaat het oer. Dan hebben we het oer mijn oude skipper Frans Dijnem. Die zei dat zij doe de steeds met dat Lemster scootje. Ik heel mooi voor inzielden. En nou sjuggen we wat manoeuvres bij het finishskip. En zijn ze dan bezig met de finishlijn erin te lezen. We zullen het zien. Wil deze skipper nog in het hele winserak zitten? Maatje, hij zei zich dan op voor het laatste cruiserak. We zullen het zien. En wie het ze krijgt even weer wat vlager. We constateren nou dat de wien weer een beetje gelijkmetiger is. Veen. Het veen. Onkop. Van de start. Zien tweede hier op de Gerben van Manen.
opvolger van zijn huid. Maar daartussen had nog een aantal orenskippers zitten. Maar hij had het gelijk de smaak goed te pakken. Want ik vlieg hier op een paar puntjes naar net kampioen. Tweede plak. En hij nestelt zich nou ik alweer stevig in de top. Het kampioenschap luidt nog heel snel jippen voor hun ik. Ja, ik denk dat we zo staan gewoon een beetje constateren te kennen dat we 2 groepen hebben in deze vloot. En dat die eerste zoon alle keer nog meedoen voor het podium. En dat die tweede zoon, die grote groep, daar wel met een stuk minder zicht op haar. Die zullen uitvechten maar wat in de ondereind belandt. De Jouwer en wat zijn helemaal achterin. Nee, net wat zijn. Dat is Zuidwesthoeken. Dan is de Jouwer dan toch weer de Zuidwesthoeken voorbij. Ja, die ben een beetje ontstjorkenwisseling. Ja. Zuidwesthoek wel iets heger, maar... Het veen. Gerben van Manen rond de onderwinse boei. En gaat weer het kruisrak in. En dat zal nog een volledig kruisrak wezen. We zien er al signalen van de Kotterwest. Huzum. Gaat je wat groter worden. Wat ontspannender voor Sietse Brouwer. Ja, dat is al een aardig katje worden hier. Meer kanten meters. Dat jou het wel voordeel in de roem raken. Hè? Ja, wis. Maar te volle kanten meters jou het wel weer een groot extra werk in de kruisrakken. Ja, dat kan dan. Ik krijg de volle wezen. Ze hadden er nog voordeel van, want ze zijn wat bij de nummers 3 en 4 wij. Jereveen en Huzum. Maar Ljouwert nog altijd op traaien. Ja, die treien zit ik heel dun bij me kooi. Hè. Ljouwert, Lemmer en Grauw. Daar is ik nog van alles mogelijk. Niet een slagje. En dan zorgen we nou toch dat het wien wat vriendelijker is. Ze kennen de grutskoorten wat strakker onloeken, want dat zeggen we. Ze krijgt vooral ik bij Huzum die koe gewoon de grutskoort net on krijgen of ik net on ha. Want oorzaam, jezus, had ze de volle helling. Ja, ik joe het weer de verrassing. Willem Zwaga, de smaakmaker van 2018 tot nota. Wil zij toch krijgen dat er nog in een rondje zield wordt en dat dan de finish erin leidt. En dan ben wij benijd dat hier nog wat wisselingen uit komen kennen. En dan toch weer even die grutskoort los. Toch weer een dikke vlaag. En waar doet er nou nog om te vallen? Jereveen gaat er terug. Die je terug Als eerste. je Bob in de vloot lezen. Die verleiert dan toch wat op dit eindje. Maar dat zullen die oren ongetwijfeld echt wat last van ha. Die is ik al bij de randen van het veldje. Hè. Misschien een paar metertjes meer. Daar zien we de gele boeienlijn. Daar maaien ze ik net uit. En dat is noffelijk voor het vingen dat die scootjes daar achter hem dezelfde route kiezen. Want ja, het lijkt er wel op dat Ljouwert nog een heel eind voort is. Maar maakt hij een eigen wieze slag. En ja, dan mag je daar ik op reageren. Hier nog een paar metertjes verder kennen ze te zien. Dat doet Huzum wel. Die benut de optimale breedte van het veld. Rij je te 4 trok in en je krijgt hem gunstig, ja dan heb je er weer niks aan, want dan mag je het veld net uitzielen. Want die lijn liet het me net helemaal rug te lezen van die gele boeikes. Grauw. Ja. Liek heel erg in de aanval. In de aanval had dat ik die en is ik een heel soort scootjes voorbij gongen. Maar
Maar je toch zien meerdere erkennen in een geval Willem Zwaga, die is hem voorbij gegaan en hij komt zijn neef Albert Visser maar net voorbij. Nee. Wel, het zet de slag toch nog. Nog net achter Huizemoorn. En dan komt er toch een beetje tekening in de street. Maar grauw weet ik dat Jenna wat nu hoes is. Ja. En dat is ontnota de koprenner. Hoeveel ging je daar nog weer in? Hoeveel ken je nog weertje? En Huzem had het nog zwier. Nou ja, Jenna wordt zo dan nou op 10,9 komen. Grauw, als hij deze positie houdt, 5 punten erbij. 13,9. En Ljouwert, 3 punten erbij, 12,8. Interessante ontwikkelingen in de kop van het klassement. We moeten natuurlijk net te vier voor iedereen op de zaken. We zijn er nog net. Maar dat er wat verhoord is duidelijk. Want de koprenner Jennewoud, die had het wedstrijdwetter verlitten. Kreeg een protest van Akrum. Bakboord Stubert situatie. Wisten dat ze fout zitten. En nemen de 14 punten. En nog heel tijd komen er zo'n dan gemene poestertjes hier ik Buisbietskipdel. Die zullen ze daar op een markt vielen. Ja, en de weer gaan bouwen zich ik een beetje op. Dus daar wordt het ik niet makkelijker van. Dus wij binnen benijd van hoe lang dit nog trok zit. Maar dat is iedereen en dat is vooral de koprenner. En dat is dit net, dit is wat zijn. Daar zullen we het vinden. Huzem had een aantal meters heger trokzield. En kan Huzem nou nog vinden bedriegen? Niks is onmogelijk in deze wedstrijd. Er komt weer een tonnen van het Johan Frieso kanaal. En kennen ze die nog ontwikkelen? Ja, is een mooi rijtje, maar ja. Het is voor de krasten op het verf wat minder mooi. Hij mag wel even wat opsturen. Maar ze komen er lienig omheen. Ja, en dan drukken ze hem gewoon toch even aan de kant. Ja, zak en tik. Oh. En ja. Het is mooie van de tonnen dat ze van plastic binnen en net meer van stiel. Dan heb je even wat meer kracht om ze voor te zetten. Vind je hoe stag? Huzem in aanval. Het vind je zelden nog wel verdelgingen, maar het verschil aan binnen heeft een grutje. Ja, daar gaat de grut scoort weer. Even vieren. Het mat ze nou al wat afvallen. Nee, dat god is nog wel een liedje. Maar ze binden nog steeds netjes. Er is voor geen ene skipper wissig wat er op welk plakje ze komen te lezen. Het binnenhast bewegende schilderijen. Zo mooi binnen plaatsjes. Huzem dan ek mij draaien. Mij Jereveen. Ja, waarom ik net? Je is het tweede. En als je neerdogen, dan bloei je dat. Hopelijk. Hè, want je kan ik nog treden worden. Maar als je wel wat dogen, nou waar weet wat er nog kan. Ziet ze Brouwer die mij geen foutje maakt. Maar dan zit ze er bovenop. En dat betekent dat de slotfase hier op Elehuizen aan de eindta boeiend blijft. Net alleen nog voor het eerste 2 plakken, maar ook voor plak 3, 4 en 5. Ja, en ik de waarsomstandigheden. Hè. Ian, verkeerde handeling. Of de scorebloot wat jekje, of je bent krek wat te let met 4 een mooie dikke vlaag. Ja, dan kan er ik nog van alles gebeuren. Je bent zowel ingevjocht mooi de orenskoetjes als mooi jezelf en de waarsomstandigheden.
En voor de 4e keer zocht de Gerben van Manen deze tonnen. De tonnen met de gele pet. En ik voor de 4e keer draaien ze daar als allereerste omheen. Ja, deze man die had een hele goede dag. De beste dag op nota in dit SKS-kampioenschap. En ze zullen er alles aan doen om die voorsprong nou te verdedigen. Want als je de hele middag op 1 lezen, dan word je echt als 1 uur de finish. Huzum is even een keer zakken naar plak nummer 3. Er kwam de Lemmer er even een keer omheen, maar dat was heel gauw recht. En Johannes Meter zit nou toch heel stabiel, al een heel skoft op positie nummer 2. Ja, deze man had Scootje echt heel goed door een praatje. Gaat keurig. En als je zorgt dat ze dan, als ze dezelfde slagen maatje, dat er net in op echt op allemaal toe gaat, dat die scootjes qua snelheid elkaar heel neer ontrennen. Want nou zit Johannes Meter weer een 24 seconden achter het verste scootje. Ja, en ik denk dat Leeuwert daar extra iets weer achter Huzum zit. En dan krijg je stadig gewoon de indruk dat de posities nou wel een beetje bepaald binnen. Dat de wisselingen nou net meer zo groot binnen als in het begin van de wedstrijd. En wat is het god achter Leeuwert? Dat is ik al op Roemier. Ja, deze treien rennen er nou behoorlijk uit. Want wie Willem Zwager, ze krijgt nog mooi Lemmer en Grauw ingevuurd. Er zit al een behoorlijk wat tussen. De jas is al uit. De temperaturen binnen leger, maar het zwit zit hun nog wel op leer. Ja, deze middengroep is toch wat groter. Lemmer, Grauw. Wat zijn daar ik weer? Die zielen toch echt een wonderlijke wedstrijd. Ja. Akrum. Maar die lezen nogal een stukje leger, ja. Dat is, die moet er nog wat op, Helly. Want Drachten had nou... is weer inhelder of Akrum liep het mij net. Wie zei er net voor? Ja, zeker. Hier is het storkenwisseling in de middenmoot. Akrum nog voor Drachten. Maar het Drachtster scootje rent ik geweldig wie dit waar. Helemaal van de laatste positie. Oh, nou keurig naar de middenmoot. En die zit maar 2 skipjes achter Grauw. En dat zie je wel vaak, hè. Dan bij ze vol starten. Dan komt een hele eind. Kerst een heel stuk van de vloot inhellen. Maar die laatste, ja, daar gaat het dan ik om natuurlijk. Dan zit je weer bij je gelijkwaardige scootjes. En dan kom je net verder. Maar het is een prachtprestatie hè, voor Jeroen Pietersma. Om nou al weer op het zandenplak te zien. Dan je vals gestart. Ja, Akrum en Drachten hebben storken wisselen. En dan zit Akrum toch ik alweer heel dicht bij Grauw, hè? Ja, dat groepje dat onderin elkaar heel iets beetje. De snekerpan. Hebben jullie het ik nog net zo vaak neemt. Ja. Ik zie de buurt hier. En mooi constant op een joggende plak. Daar keek ik net zo vol over zezen. Eerst maar eens leren met deze omstandigheden om te gaan in zijn wedstrijd. Want dat hebben we deze weekend nog net gewoon een safvolle wien. Ja, de hele mannen die wol maar net vooruit, hè. Die zielt de hele wedstrijd al wat om de snekerpan heen, maar hij komt er eens net voorbij. Maar nou ik weer een eind trossielen. Dus Jereveen
Helemaal aan de andere kant van dit rak. De tonnen alweer rond. Binnen nog een tal scootjes die bopperste tonnen nog aan matten. Dus het verschil met de nummer 1 en de achter 1 is toch wel groeid. Dat zit inderdaad nou boppen de kilometer. Ja, dit gat is toch groter worden hier. Deze treien binnenlos. Zowel van elkaar als van de groep daarachter. Nu zitten we weer in een cruiserak en dat is gebruikelijk vaak als het heel kent dat er in en wien op finishen wordt. Wat is voor de commissie het laatste moment om nog aan te gaan dat er een finish inkomt? Ja, het is voordat de scootjes het laatste rak ingang binnen. Dus er moet een boeieronding tussen zitten voordat ze finishen gaan. Dat moet onjongen worden voordat ze de laatste ton onderhellen dat de finish erin loopt. Want daar, ja, als je heel dicht bij me kon lezen, is ik weer een speciale tactiek mogelijk. Onvallen, 1 keer, 2 keer snel overstag. Het eerste scootje moet aan de tweede volgen en als dan de derde de deun op zit, dan wil die direct nog wel eens aan profiteren. Het verschil tussen Heerenveen en Huzum bleef exact 36 seconden. Het lijkt het wel autosport. Ja. Rondetijden. En daar weer een minuut achter zit Ljouwerts. En dan hebben we precies 1 uur en 50 minuten zield deze wedstrijd. Dan is de kans heel groot dat we dadelijk nog 1 keer een roemrak krijgen. En dat ze dan onderin de mar zitten. Dat ze in dat cruiserak de finish erin gooien, denk je? Ja, dat zou je wel verwachten. Want ja, het lijkt het nou toch wel een beetje hard tekent de strijd. Dan hebben we nou ook een indicatie hoe de scootjes haar horen met een dikke stevige windkracht 4. Begin van de week. Grauw gaat in onval. Grauw gaat gelijk om de onderste tonnen. Die beziekt nog wat. En dat is mooi. Dan kunnen we nog wat zien. Die gaat gelijk overstag. Gaat lemmer mooi of kiest hij ervoor om die slag aan te maken. Vind je shirt het ik. En als hij nou op grauw draait, want er zit nog wel een handje achter of al op die tonnen ken, dat zal haast wel, want die sjuggen we hier nou. Die zullen we nou al bezielen kennen. Dat liep het ik rom zelfs. Ja, ik kan er haast mijn knik op een score heen. Maar goed, ze verleiden ik altijd nog maar wat, zeggen we strakjes. Nou geen fouten meer. En dan. Helemaal rugs in beeld. Die sjuggen nog net, maar daar is grauw hoe sta gegaan. Die had een hele orenslag maken. Maar die is ik alweer weer omdraaid. Kwart slagje. Nou. Om even nu te wien van de oren te komen. Maar is dan drachten hem al voorbij. Wat is daar aan de hand? Dat is toch... Nee. Wat zijn? Nee, wat zijn... Maar ja, Ja. wat zijn? Ja. Nou, Wat doet Grauw daar? wat heel Drachten, die kwart klap je erboven. Grauw zit helemaal in de vernielingzaag. die woede onval. En dan zoek ik ze zet hem dan verder terug. Want dit weer maar een heel kwart slagje. Hier hebben we de snekerpan al. Bij Grauw. Akkerum ervoor. Lemmer ervoor. Pak dat nou zelfs 3 man uit met een tussenslagje van Grauw. Ja, want hoe komen ze daar nou in één keer? Want ze bent toch even op bakboord west. Misschien kennen we dat. Zijn we waarom zien.
Ja, dan krijgen we toch nog wat verrassende ontwikkelingen hier in dat laatste cruiserak. Of dat in dat laatste cruiserak, maar... Ja, dan zou je zeggen van Grauw, ja, wees blied mooie positie. De nummer 1 in het klassement leidt eruit. Je hebt een mooie ontsluiting op de orenscootjes. Je leest op een keurig plakje. Of er moet wat materiaalpech of wat oorzest ha. Wat even wat vers zitten ha, werd toch ze een slagje maken. Merkwaardig. Maar we zullen zien hoe dat uitpakt. Misschien valt het al je wat daar. Want hij komt straks wel als bakboord op die tonnen aan. Maar dan had er ze wel in de nekken die orenscootjes. Gervin blijft vrij voor. Maar wij worden even op het trek en trace en wat er nou krijgt met Grauw. Onderhaan weer. Zeggen we daar, boei Fietje daar Grauw zitten. Die komt nou even achter die cijfertjes. Watts Eye ziet er al heel dichtbij. Maar het is wat onduidelijk te zien voor u wat hij nou krijgt badden. Ja, nou, het is moeilijk te zien. Het lijkt dat Grauw daar even een slagje maken, maar hij zit toch weer in een lijn van die orenscootjes. Maar Drachten en Watts Eye weer daar heel dichtbij. Nou, dan maar we maar even omschakelen. Want dan zullen we dat Grauw wel degelijk een heel lijn achter deze scootjes rekken is. En dus posities kelderen is. En dan pakt dit wel heel raar uit voor Douwe Visser van Grauw. De startkotter. Is er al ontwikkeling? Komt er een finish in? We zullen het nog net, maar het punt komt dichterbij. Drachten en Watts Eye, die hebben de aanval inzetten op Grauw. En daar zit Grauw, die zit er volle verder voort. Huzum is ondertussen ik om de tonnen heen en dat gaat wordt nou toch echt grutter ja, tussen het Vingen en Huzum. Dat is oproend tot een lietse minuut. En daarmee verdubbelt Sietse Brouwer van Heerenveen. Met zijn bemanning, waaronder Orik zijn tweelingbroer Harmen aan boord. De voorsprong op het Huzumer scootje. Willem Zwaga, Ljouwert, Astredde om de ton achter Huzum. En daar zit ik een groot gat tussen, ja, tussen Huzum en Ljouwert. Deze man zal wel tevreden wezen met een plakje. Dat wie Douwe Visser van Grauw net. En die wegen wat. En die had er een aardige deuk op roen. Want de achterstand is in ieder geval op Lemmer en Akkerum aardig op roen. En dan zullen we nou waarschijnlijk Wat zijn? Drachten en Watts Eye ertussen kroepen. En Drachten zit zelfs al heel deun alweer op de kont van Akkerum. Ja, die ziel als een speer. Goh, wat zullen die ervan balen dat ze krijgt gauw over de finish, over de start winnen. Want waar heen ze dan over de lijn? Ja, we zullen het goed net weten, maar we weten wel dat het skip in elk geval docht wat hij dwaan had. Het zielen. De wedstrijdcommissie onder leiding van Wiebe Heitema zucht over het wetter heen en kan nou al tevreden wezen. Maar wanneer gooien ze de finish erin? Ja. Grauw. De adviseur. Wat had hij adviseerd? Daar zitten twee scootjes tussen. Die zitten liever net hier. Drachten en draait nou om de tonnen heen. Watts Eye daarachter. En daarachter Grauw, het dorp Grauw. Toch hele verrassende ontwikkelingen soms. Scootjes wijzen helemaal net verwacht je. Zowel net achterin als net voorin. Maar Grauw hier nou toch in een merkwaardige slag. Met ze toch een paar plakken prijs jouwen. Ja, hier gaan ze nog geen haast te zien. Ze zijn wel tevreden.
Ontspannen houding op het startskip wat straks omtoverd wordt tot finishskip. Het veen koerst op de onderwingse boei en zult straks het kruisrak weer ingaan. Mooi nou toch wel een comfortabele voorsprong. Wils wij terugkrijgen dat de finish erin leidt. Maar dat wordt nog net onjong mooie vlagen, maar dat zal de boei wezen. Maar dan voordat ze bij de onderwingse tonnen winnen, mat dan de vlaag al omheen wezen. Dus wij ben benijd. Nou, dus wat we eigenlijk al zijn. Het laatste kruisrak wordt dan beroept om te finishen. Wils de schutter en de man met het geweer op het achterdek al naar boven rint. Daar komt de vlag eigenlijk al aan. De wit mooi blauw vlag. Het blauwe vlak erin, de vlaggen wordt samen heegheist. En dan kennen we eens op, maatje. Ja, daar is de schutter ik al. Even de patroon nu tasken. En dan zal straks de finish erin komen nadat de Gerben van Manen de onderwingse tonnen aan het ronden is. Daarachter zien we de twee rode ton van de finishlijn. In een denkbeeldig lijntje daar doorheen en daar met de kop van het scootje doorheen. En daar weer het schot. En dat schot is bedoeld als aandacht zijn voor alle scootjes. Die jaren dan van, oh wacht even, er verhoort het wat, we sjoggen even. En dan sjoggen ze uit de veerte dat de finishvlagger erin leidt. En dat betekent in dit geval dat het Jereveen op cruisen kan voor de dijtitel. Zij hebben een mooie marge opgebouwd ten opzichte van de nummer 2 Huzum. En doen hier dan hele goede zaken in het klassement. Het zou ik een verdiende overwinning wezen, denk ik, ja, want zij binnen als best uit de start kwam, hadden de hele wedstrijd vooroplijn. Per keer kwam de concurrentie een beetje dichterbij, maar uiteindelijk wisten Sietse Brouwer en zijn bemanning heel tijd voor te blijven en nu in de slotfase zelfs nog wat afstand te nemen. En de strijd om plak 2 en 3 is vanzelfs interessant. Huzum had de beste papieren om tweede te worden. En ik dat zo voor Johannes Meter een prima prestatie werden. Hun beste ontnota. En wat te denken van de nummer 3. Ljouwert, de runner-up. Al 2 overwinningen in de boezen. Als ze nou een tweede plak scoren, dan scoren ze aanstek heel goed in het eindklassement, in het tussenklassement. Zij hebben een marge opgebouwd ten opzichte van de Lemmer. Akkerum zit daar weer deun achter. En dan binnen eigenlijk de beide koprenners van Joert. Jenne Woord en Grauw, de verliezers. Jenne Woord, het veld uit. 14 punten accepterend. Na een bakboord-stuurboord situatie met Akkerum. En Grauw, die het op een 4e plak lijn had, is al helemaal weer omzakken naar plak 8. En noteert ik punten. Ja, en, we nemen gewoon even een voorschotje vragen hoe ze nou eindigen gaan. Want er zit toch al wel een beetje romte tussen die scootjes. Het zou virtueel op dit stuit, zit let wat goed zeggen, betutten dat Jenne Woord zijn koppositie nog wel houdt. Met 10,9 punten. Dan scoot Ljouwert naar een tweede plak met 12,8 punten. En dan is het Veen met 15,9 die daar op een tweede plakje komt. Want daar achter zitten nog 3 die daar weer heel deun bovenop zitten. Hè? Ja, altijd mooi natuurlijk in een kampioenschap werd nog van alles mogelijk is. Werd wisselingen binnen, werd verrassende namen harren melden. En dan te betekenen dat we nog altijd maar in de eerste weken zitten. We hadden een wedstrijd 6, maar we hadden een wedstrijd 5. En dat belooft wat voor Takkenwieken. Maar nog meer wedstrijden op iepen wetter.
En hoe vier maat de Gerben van Manen dan nog terugzielen? Voor die verlossende knal uit dat geweer. Goh, wat is hier ontwezen. Wat een opluchting zal het wezen. Nee, toch wel dat stroeve begin van deze week. Nou eindelijk. Met een stevige bries op iepen water helemaal voor in zielen. Dit maakt een boost, Jan, aan het vertrouwen. En de wind zo'n ta. Wils wij wat informatie krijgen dat de slag van Grauw kwam omdat ze waarschijnlijk de tonnenrekken hadden. Dat zou een verklaring wezen. Ja, hoe kun je oors in zo'n kwart stukje zoveel meters verspillen? Maar daar moet er gaan beelden van wezen. Dat ben ik benijd nou, want we konden die hele tonnenronding volgen. We naderen het moment van de dag voor Heerenveen. De Gerben van Manen. Op de meet A. En daar het verlossende schot voor Heerenveen. De Grutske winnaar op Elahuizen. Van meet af aan op kop. En hier de eerste dijprijs voor Sietse Brouwer met de Gerben van Manen. En ze hebben marge opgebouwd, ja, want het gat met Huizum is behoorlijk wan. Maar ook daarin kunnen we vaststellen dat Johannes Meter van Huizum een prima wedstrijd had. Keurig naar positie 2 taszield. En ik heel mooi meidwaan bleef in dat klassement. En wat te denken van de nummer 3, Joert? Ja, fantastisch. Fantastisch. Daar komt er aan. Willem Zwaar van Ljouwert Wiels. Hier Huizum het schot krijgt. Moeten we daar even op wachten. Hij had ik even op een derde plakje lijn, maar wist zijn positie weer om te pakken. Daar komt de finishlijn in beeld. En daar gaan de handen omheen. Johannes Meter. Zijn beste klassering op nota. Keurig tweede plak hier op Elahuizen. En de man die benauwd weer dat er misschien net goed terug de nacht van lang waar hem komen zoeken. Willem Zwaga. Ja, hij zielde blauw, hij went het niet lang waar. Hij zei al van oh, hoe maar we dit opredden. Hij had hem er kreeg doorheen gesleept. Ja, of er nou betiet op bedgang is of dat er wat rood bier gegooid is. Hij had in elk geval een prachtige zieldaai zien litten. En komt hier ik mooi de kop van dat grote piepstersgoedje terug de finish in. De track- en traceman hiervoor horen alles exact bij. Van Orde Kotter de 7 Wolden. Laten we net vergeten dat hij in het tussenklassement nou van 3 gewoon naar 2 gaat, hè, Willem Zwaga. De Lemmer. Verdedigt toch positie 4 en kan dus ik waarom zien ek op een knappe wedstrijd. Albert Visser van de Lemmer. En deun daar weer achter het scootje van Akkerum. Wat heel constant zielen blijft en daarom ik mooi mee in die top van het klassement blijft. Ja, dan krijgen we 2 scootjes die zwieren scootjes die er wordt echt om strijden. Hè? Om de Waartse einderscootje en het Drachtste scootje. En Dracht een mooie valse start komt nou de finish. Voor de laatste gegevens verwijzen we jou straks naar uw website en wij zoeken nog even bij de winnaar met uw collega Geertje de Vries.
Ja, nou, dat Jerk aan ze wel. Hij ze krijgt al even om een kop. Wat een winnaar, Saar. Wat een wedstrijd zit ze. Ja, geweldige wedstrijd, echt. Uit de start kwamen we niet keer een bad wien ontzetten en we zitten gewoon hartstikke best. Hè. En voor mij iedereen wat moeite mee op dat moment. Het oerrompel iedereen wat, hier ik het idee. Want we hier zoveel romte. Nou, toen komen we gewoon mooi op tijd. Alle romte hier. Nou ja, en vanaf dat moment hebben we de leiding eigenlijk net meer uit handen doen. Ja, alleen nog door de tweede route nog bij die boeikjes onder de achterkant van het zanglijst pakken ze bij de boeikjes heel best op, Huizen en Lemmen. Ja, toen kwamen ze snel dichterbij, toch wel van nou moeten we toch even de kappen goed bijhouden en dan hebben we het niet weer wel in met weer doen. Dus ja, ik ben gewoon hartstikke blij met deze wedstrijd. Super, helemaal geweldig, ja. Maar je kon het heel goed verstaan, hè? Ja, nou, ja, het liep, we konden het heel best verstaan. Maar we hier een tik wel moeilijk hè, op sommige momenten. Wat te vol hier. Maar ja, volgens mij iedereen heeft wat les van. Maar ja, we hebben trainingen trainen we met dit waar en dan weten we gewoon wat het waar moet. En dat is gewoon zo fijn, dat je weet wat je het waar moet. Hè. Dat het vaker doen. Nou, en dat is gewoon lekker. Dan kun je met z'n vertrouwen in de wedstrijd in. Want ja, op het moment dat je er gewoon lekker in de kist. Zonder dat je er echt heel soort les van hebt. Dan heeft het in de macht en dat is gewoon lekker. En het hier weer Joert en we hebben volgens mij hartstikke verdiende woon en ja, een geweldige potzield. Heel mooi, heel mooi. Hoe zwier is het? Ja, het is zwier. Qua sturen is het zwier, maar mentaal is het ik zwier, want dan moet je gewoon de kop er enorm bij. Hè. Dan was het schip zo goed mogelijk onder wien houden. De dikke vlagen opvangen. Dus ja, daar ben ik gewoon constant bezig met deze wien om die gigantisch te concentreren op dat sturen. Ik in mijn geval en de jongens bij de squad en de vak, die heel goed ik zag het werken. Weet ik precies wat ze doen met dit. Dus dat is gewoon lekker dat het gewoon zo rent. Gewoon geweldig. En dan zo'n lange wedstrijd. Hey, en ontnota, ja, het gaat goed, maar nog net zo fantastisch als vorig jaar. En nou? Ja, nou, het is een beetje wisselvalliger, dat klopt. Alleen nog, ja, nou komt deze weekend, dus ik heb er echt nog van. Het dieseltjes, je komt wat langzamer op gang. Ja, nou ja, dat klopt. Dus op Grauwien was best fit. Terheen wie we ze in je boven kon, kreeg Grauw net hard rond, kon hudden toen. En toen maakten we een mooi tweede plakje. Grauwien, want het probleem kwam met Jenne Water. Nou ja, die liet je naar voren gaan. Maar normaal liet het, nou ja, dat je een beetje goed vol had, kun je daar de vlag in top hijsen. Hudden we vierde is trouwens niet slecht, helemaal net. Fijn ook, ja, dat we een beetje een waardeloze wedstrijd. Ja, dat is iedereen voor mij, denk ik. Maar voor de rest, Juster, ja, wie moeilijk voor u. Maar dat is gewoon, als het bij de starter net bij is, dan is het gewoon een probleem. En vooral, maar Juster, daar ik, bij die BMK-boel ik nog en gewoon lastig zien voor u. Nou ja, en nu hebben we hem weer oppakt en ja, het vertrouwen is er en ja, we gingen gewoon terug. We zijn er nu mee bezig binnen. Ja, nou zit je er de start wel heel goed bij. Lokwees mooi deze fantastische overwinning en deze zwieren zielwedstrijd. Doe maar even hier opnemen, dacht ik. Ja, dankjewel. Ja, bedankt. Ontzag hier de bijdrage van de livestream van Omroep Friesland. De Gerben van Manen wint dus hier in Elehuizen en heel graag zullen we jou weer morgen op de Iselmar bij Starem.